Wat mij betreft. Goeiedag alweer. Welkom bij het slotdebat van de verkiezingen van de gemeente Noord-Eerst-Friesland. Geweldig dat je er binnen. We hebben geweldige concurrentie van het voetbal hier en zo. Al je belangrijke dingen. Maar het kan nooit zo belangrijk wezen als wat hier jong al je bad. Want de toekomst van de komende jaren van deze nieuwe gemeente staat op het spul. Dus het komt er nou op aan. Echt komende waas. Je had de verkiezingsbinnen zelfs, die 21ste. Maar dit is een beetje de laatste kans dat de listloekers, de partijen nog eens vertellen kennen wat ze graag kwijt wonen. En van jem om te jaren, wat zijn nou eigenlijk de plannen van de partijen en waarin liggen er verschillen. Jong zullen we vooral in één op één partijen in oren was zetten om te zeggen van waar zitten die verschillen nou. Dus de zaal had vooral het oordelende karakter. Dat wil zeggen dat we net heel tijd met microfoons de zaal inkomen van wat voor vragen had je hem nog. Wij vjochten het hier dadelijk op het podium waaruit. En het contact met de politici, leegdrompelig, is naar oren. Of misschien zelfs wel even in het skoft. Want in tegenstelling tot orendebatten hebben wij wel even skoft. Een minuut of 20. Met het idee dat elk die dat wel even uit huis kan, een kopje koffie nemen kan. De verstokte smokers kan dat even doen. En de meesten die denken van hoe zou het met het voetbal in wezen? Ach, die kan dat en ik nog even checken. Wij vinden het mooi dat je er binnen, je in de zeel, maar we vinden het zelf ook prachtig dat mensen thuis met ons meisjog of met ons harkje, zowel via de stream bij Omroep Friesland als bij RTV NOF, de regionale stuurder van dit gebied. Top vind ik dat ze dat iedere keer maar weer verder krijgen om met een heel soort vrijwilligers, de mensen die het net in steert binnen om hier te komen, toch ik thuis te informeren. Chapeau, wat mij onbelangt. Nou, mijn naam is René Koster. Ja, applaus. Oh, helemaal mooi. Mijn naam is René Koster, ik werk hier bij Omroep Friesland, maar ik ben Joert vrij. Ik zie dat er voor de zekerheid maar even bij. Ik zie je dus net als omroepmeiwerker, maar gewoon, ik ben vregen, terug de griffie van de nieuwe gemeente, van Soesto, die jong leerde willen. En omdat ik een vrije dijnaam, koer dat mooi even. Ik ben je waasje, ik weet als de uitslager is, ga ik een oorjaske aan en ga ik een orenpet op, figuurlijk, maar dan ben ik hier als omroepmeiwerker. Ja, en wij willen zelfs heel graag weten wat die partijen al je vinden, maar je wil misschien ook wel graag weten wat mooie misschien, maar ik wil wat gammele stwolsje je docht. Dat had een functie. Anna komt er even bij. Anna is Anna Anjema. En dan komen we wel even in de midden. Op verziek van Dijs, dit is de stoel hier. Wat is dit voor stoel? Dit is een lege stoel en op deze stoel zit de toekomst. Ik vind dat de toekomst ook een stem heeft. Dus toekomstige generatie, dus naaiteam. Dus dan vind je eigenlijk bij alles wat politici beloven en sissen en betinken, houd ik rekening met uw nijteam. Ja, want er zijn besluiten die het naam worden waarvan uit de gevolgen volle groter wezen kunnen of de consequenties volle meer de oorhaan hebben. En ik denk net dat wij dat meer voortzien kunnen. Hè? Dus wij moeten daar actie op hebben. Nou, dank u wel voor die verhaal. Een prachtig stwoltje. Het bloot jong leeg. Of er moet nog een bevalling actief wezen, dan zullen we de poppen daar nog op lezen kennen. Maar het is voor het nijteam, en laten we maar zeggen, het is eigenlijk het shit-symbool voor. Houd er rekening mee dat er nu nog generaties binnen die het misschien ook wel wat willen. Nou, ik ga nou dat podium maar op, want we hebben betocht. Het is misschien wel aardig dat elk u schenken, en dan met name de politici vanzelf, die je wat te vertellen. En dan een beetje hegerop helpt dan vaak wel even. De politici, ja,
dat zijn eigenlijk een beetje de gladiatoren. Hè? Die hadden al een hele campagne achter de rug. En ze moeten nu nog één keer even echt hier in de arena verschijnen. We zijn heel benieuwd hoe ze het erover brengen. En dan moet ze ook een beetje in stijl opkomen. Vind je net? Net al in de, van ga je maar zitten. Ze moet in stijl opkomen, nou dat doe ik. En de allereerste die we naar voren krijgen is van nummer 9, gemeentebelangen, Pieter Braaksma. Beautiful people, you live in the same world. Ja, dat is er! But somehow I never noticed you before today. I'm ashamed to say, beautiful people, we share the same back door and it isn't right. We never... Nou, wat geweldig man. Wat een mooie muziek had ze bij u gezocht. Melanie, dat dit in smaak wordt? Ja, ik weer vroeger en nou nog wel onder indruk van Melanie. Ik ben eerder 14. Toen ben ik te leven in Amsterdam. Toen treden dus daarop in het concertgebouw. En daar hebben we een prachtige jongen mee beleefd. Ja. Is er zo'n man uit die tijd die wat eigenlijk in de 60's ja, hengenbleun is? Nee, ik geloof niet dat ik er in hengenbleun ben. Maar we hebben wel een prachtige mooie tijd doen. Nou, mooie tijd had misschien in de campagne ik wel houden. Pieter Braaksma van gemeentebelangen. Wie wel een beetje ingewikkeld vanzelf. Want er weer een gemeentebelangenachtige partij in Dongeradiel. Er wie ik wel wat op dat moment in Verwedradiel. Maar in Kollemerland, hoe hij hem de meesten er wat bij belutsen? Nou, daar hebben we wel proberen om de mensen te bevrijden. Dat is wel moeilijk. Alleen ik denk wel dat er voor de mensen in Kalmelo een grote uitdaging ligt. Ze gaan nooit de kans gewoon om op een gemeentelijke partij te stemmen. Nou, ik zou zeggen, pak nou je kans, maar dit is vrij uniek. En dat ben ik trouwens meer. Dus, Maar het is misschien ook wel, want dat we een van de onderdelen in de campagne ik wil, dat zijn ja, die partijen liet je wel ook griezelig een soort op een maar. Waarin vind je dat gemeentebelangen nou echt onderscheidend is van al die 8 orenpartijen? Nou, van al die 8 oren. Ja, echt van al die 8 oren. Ja. Nou, dat verschil in dat vind ik het ook best. 8, dat is een hele proorde natuurlijk. Maar sowieso dat wij geen achterbaan hebben met de Haagse politiek. En wij schermen ook net mooie partijen die daarbij in zitten. En wij zijn gewoon gemeentebelangen Dongeren, of Noord-Eerst-Friesland, en daar stort het. Ja, dat vergist het je al even, maar dat neem ik niet net weer aan. Maar dus zei een van uw voordelen is dat wij geen achterban in Den Haag gaan. Nou ja, we gaan natuurlijk mooi maken en daar hebben we nou wel eens in, hoor, dat er in de Riet dat ze landelijk iets beslist daar. Ja, maar oorzom is het ik weer. Zo, er komt een heel soort geld komt u Den Haag deze kant nou op. Miljoenen, nou dat gaat misschien het CDA en ze hebben wel varden wat bokst. En de VVD, wat wit. Ja, maar ik ben de laatste die zei dat we door de in Aldoan. Dat stond al een peelboom verder. En de partij die meer dat er al in kennen, die wens ik grote succes. Nou, dat wens je weer ik in de debatjes hier. Nou, dan mocht ze als eerste opkomen. Ja, strategisch wie even het moment vlak voor de stoel, want dan kun je kiezen rechtsom het podium op of linksom. Wie dit? Nou, ik ga les van de voorderming, die kon hem geen, maar ik ben reus georganiseerd. Nou, dan maakt nou een stoel iets ziekje, die het beste bij die past. Of de man van het midden. Ja, nou dat stinkt de hele jong voor, die dan ben we daar ik hoor. De volgende politicus die we graag naar voren gaan willen is van de ELP Johan Talsma. Ja, de spanning wordt opbouwen, hè? Je begrijpt dat. Waar is er? Nou jongen, welkom. Kom erbij. Ja, ik jou een hoorn. Ik viel me correct aan ouderling of zoiets wel. En dan dat de dominee daarna je preken kent. Maar Johan Talsma, dit is nog eens een keer opkomen, zei je. Nou, toch niet gek of net. Ja, wat voor muziek is dit al? Metallica, Enter the Sandman. Maar die echte squirrende gitaarsolo, die moest nog komen, hè? En dan moest een wat langere ceel gaan, hè? Ja, of die heeft nog een blokje om, maar.
Ja, maar dat mocht net vandaag, dat doe ik het net, hè? Oh, dus je bent heel gehoorzaam. Nou, daar zit hij misschien nog wel even aan herinneren. ELP, eerste lokale partij Noord-East-Friesland. Hoe kwam je op het idee om hier om mij te doen? Ja, hoe kwamen we er om mij te doen? Nou ja, iedereen, denk ik, hier in Dongeradeel, die weet het verhaal van de markt wel. Daar heb ik me toen heel bot mee bezig gehouden. Die markt die er nou zo prachtig uit, joh. Die bedoelst. Ja, daar ben een mening over verdeeld, maar dat vind je ook. Ja, Ja, dat vies net? nou, dat hier wel oorskennen. Ja, dat hoeft maar niet. Maar ik vind dat het er knap in uit. Ja, knap, ja, maar zoals ik al zei, we hoeven net meer waarom te zien. Wie moet nou vooruit zien? Nou ja, maar daar lijst is maar wel de kiem waarop Jim ontstaan eigenlijk baseren is. Nou ja, wij hebben proberen om er nog wat, misschien dat er nog wat verhoren worden komen, maar dat is niet mogelijk. Ik ga in 2 weken hier 4.000 handtekeningen binnenhalen om te zien dat de lokale politiek nog eens een keer zien naar het plan. Dat hebben ze gewoon valikant afwezen. Nou ja, toen dacht ik van, wat kun je doen? Moet je dan weer in het hoekje zitten in? Of zou je zien om zelf eens een keer de stap te nemen? Dus eigenlijk weer die merk wel de onleiding, de plan daarvoor, maar meer nog de manier waarop de gemeente met de burger communiceren, of dat misschien krijgt net die, dat wie voor hem de reden moet vinden, maar nou pakken we terug. Ja, nou, wij vinden dat de communicatie zeker beter kan. En dat willen we proberen om samen met de meesten te zien dat we de beste gemeente van Friesland worden. Nou best wel ondernemer, heb ik begrepen. Hoe heeft je tijd voor deze grapmakerij, man? Ja, je moet het maar ja, zoals je al zei, ja, het kost een putte tijd. Maar ja, er zult toch iemand wat moeten. Heel veel mensen om je heen, ja, dit en dat. Ja, maar ik zei, als we al zitten blijven, dan gebeurt er niks. Dus ik dacht, nou, dan huppakee, dan gaan we ervoor. Waar zit het bij? En zo hebben we. Ja, dan komt dadelijk, zei ik nog, dan kun je maar op wachtje. Maar ja, je bent nou heel schoft om het campagne voeren. Vind je dat leuk? Het had ik wel wel wat. Ik ben een meisje, ik maak graag tussen de meisjes staan, verenigingen, dorpen, ik kom uit het dorp bij. En ik ben nu sinds 10 jaar in Dokkum. Had ik wel wat, ja, maar ik blijf een dwarsman. En nou ja, dat is hartstikke mooi. De komst overal even, 52 dorpjes, we weten waar we binnen. Ja. Nou ben je mijn partij mij een uitsprutse mening en als ondernemer kan ik me indenken dat je dan ik wel eens wat voorzichtig wezen moet. Want ja, die hele grote mogelijke klant, dat is een CDA. Als ik dat CDA nou heel iets in de skeen skop, dan komt dat misschien net clear. Ja, maar ik zit tot heel lang en soms ik wel in België en Duitsland, dus ik heb mijn klantjes echt net nodig hier in de buurt. Dus ik dacht, huppakee, we gaan ervoor. Ja, oké, huppakee, het kan hem niks schelen. En altijd mat mij gestrekt been, want je bent wel een beetje eigenlijk in de gevestigde orde. Ik wil er wel wat op zeggen. Als je het net zo, ik vind als je een politieke voorkeur gaat, dan vind ik dat je als ondernemer op aanrekend worden moet. Maar iedereen heeft je een vrije keuze om te stemmen. Dus een CDA kan prima handelen maar met doen, daar net van. Ja, daar zie ik net doorheen. Maar nog even door dat gestrekte been. Want je wint eigenlijk wat een, nou ja, het in de orde politiek. En dat moet maar eens een keer ophouden. Maar die achterkermelijkes en zo wat en waar de bal, wat daar speel je. Dus er draait al de skoftjes wat mij. Had het idee dat dat nog altijd wel zou werken? Nou, ik denk dat wij gewoon aan een schema moeten maar de naaie riet. Maar eerst misschien dat we erin komen. Misschien komen we er wel net in. Misschien denken de meesten van... Misschien komen we er wel net in. Hier is toch zijn, we krijgen tolven zitten. Ja, wees, dat hoor ik zeker voor. Maar ja, ik niet. Maar... Nee, dat weet ik. Maar dat maakt mij niks uit. Het gaat er gewoon om van je moet realistisch blijven. Je moet eerst naar je erin komen. Kom je erin, dan moet je zien dat je mij wat er is. Het beste gemeente van Friesland maatje. Nou, dat weet net volgens mij al. Maar goed, in de eigen gemeente maar dat ik worden. Johan Talsma, dank u wel. We hebben die dadelijk wel weer. Ja, en we hadden nog zo'n Matador staan daarachter. En er zit eigenlijk wel wat een opbouw in. Misschien hebben we het nou al in de gaten, nee, wat er nou zit. Maar misschien wordt dat voor de rest wel duidelijk. Want nu komt er aan van de Waddenpartij Alex Hazelaar. Nou, welkom Hazelaar. Kom erbij. Ik kan wel Fries met jou praten, hè? Ja, ja, langzaam en duidelijk. Ja, want dat is in het algemeen wel goed. Ja, maar jij bent net Friestalig, maar je kent het goed. Nee, kom al hier. Ja. Je bent in Holwert, maar waar kom je oorspronkelijk bij? De laatste jaren heb ik in Almelo gewerkt en gewoond. En daarvoor in Groningen.
En ik ben ook opgegroeid in Groningen. Maar wat bracht jou dan in Holwert? Mijn lief. Oh ja, dat is de beste reden. Hoef het verder net meer over te hebben. Holwert is mooi genoeg, maar als ik nog een lief ben, dan snap ik het helemaal. Wanneer waren jou interesseert om politiek wat te doen? Nou, op deze manier ongeveer 2 jaar geleden. Maar ik heb heel lang als journalist gewerkt bij de lokale omroep. Dus ik heb heel lang, 30 jaar, aan de andere kant van de lokale politiek gezeten. Maar dat wie in Almelo, dus daar hebben we hier geen les van. Klopt. En de afgelopen 2 jaar ben ik hier actief geweest. En dan denk ik, de Waddenpartij, ja, dat is wat een milieupartij? Ja, maar het is iets meer dan dat. Wij wijzen zelf graag naar het Waddengebied. En dan tellen we de 8000 boeren die aan de andere kant van de Zeedijk hun bedrijf hebben, tellen we mee. Dat noemen we dan een ecosysteem. En voor al die mensen en dieren moet het goed gaan. Ja. Oh ja. Maar goed, dan denk ik van, er docht ik een partij mee, die de Green aan de kant het nijst is. Daar zitten de landelijke Green Links aanhangers ik bij, de partij Zin. Nou, concurreren jou dezelfde achterban een beetje. Waarom doe je dat? Ja, omdat volgens ons het verder kan waar Zin ophoudt. Wij willen nog ietsje meer, nog ietsje duidelijker staan voor om een voorbeeldje te noemen. Wij vinden dus het landbouwgrond op dit moment wel goed genoeg. Je zou landbouwgrond moeten durven opofferen om daar groenstroken van die kruidenstroken doorheen te doen. Omdat je dan insecten terugkrijgt. En als je de insecten terugkrijgt, dan krijg je ook de weide en de slinkvogels terug. En daar moet je wat robuuster in zijn. Ter naad van het gas af. Wat zou er mooier zijn dat een mogelijke boorlocatie, dankzij de gemeente, geholpen, en geen extra kosten voor de inwoners, dat het dorp ten naad in zijn geheel van het gas af. Dat zou toch geweldig zijn? Dan kan je nog, om het even helder te krijgen, kan je voor de meesten en ik nog even een punt nemen waarvan je zegt, daarin gaan wij volle verder als Zin. De hele binnenstad van Dokkum autovrij. Nou, dat is een heel helder standpunt. Maar bevoorraders, dat mij er nog wel in? Nou, bewoners ook, maar bewoners wel en bevoorrading wel. Dus zo radicaal wie het nog ik weer net. Nee, zoals ze het in Groningen gedaan hebben. Dat was destijds ook heel revolutionair en nu is iedereen er zeer over te spreken, inclusief de middenstand. Dus dat kan heel goed. Oké, het is eigenlijk in Zin een soort light versie van de Waddenpartij. Ja, nou ja, het is dat jij het zegt. Ja. Want wat ik echt zei is, het vernemen we misschien jongvol. Nou, er binnen wat stwollen vrij. Waar viel je het meest thuis? Ja, van het publiek uiterst links. Maar van mij nou, ja, je begrijpt het. Maar Claire, gaan we nog meer met dit door? En jazeker, nou, de jongen die het al een beetje in de gaten had wat de volgorde is en waar terug dat bepaald wordt, dan weet hij wel waar het nou komt. Is er al een suggestie? Nou, hoe zie ik het hier? Hier is Jelle Boerema van de VVD. Eens per jaar gaan wij op reis met de touringcar. Nou, heel mooi, dat is de best, jongen. Ja, Johnny Hoes weet het ook, hè? Ja, dat klopt. Jelle zal wel zien. Ja, dat gong ook Jelle Sielstra. Ja, van de ARP. Ja, zo krijg je dat wie geen VVD'er, ja? Nee, dat inderdaad niet. Maar het was ook wel een creatieve man. Die dacht ook altijd in oplossingen. Het wie ik wel weer creatief van jou om een versje met Jo Varnam hier even te bedenken. Want ja, Jo ben hier in Dokkum. En heel soort mensen weet je helemaal net waar jou binnen. Nee, daarom is dit lijsttrekkersdebat voor mij een mooie kans om wat bekender in Dokkum te worden. En ik hoop dat ik in de voorgaande 6 debatten er ook al enigszins in geslaagd ben. Nou ja, je bent in elk geval heel bekend in Kolmerlaan en Nieuw-Kruisland. Want daar ben je ook wethouder. Vorige verkiezingen ik heel goed dien. Er was zelfs sprutsen van het Jelle Boerema-effect. Ja, dat zul je wel afvallen. Nou, ja, natuurlijk. Maar goed, kijk, we hebben nu 1 grote gemeente van Munnekerzijl tot Halm. 3 gemeenten worden 1 gemeente. Nou, en ik denk dat ook die 3 gemeenten een hele goede kans bieden om een mooie verkiezingsuitslag te maken. Wat jekkert de VVD daar aan de lokale politiek? Nou, ik denk dat de VVD, Volkspartij Vrijheid en Democratie, we zijn denk ik een liberale partij, maar ook een partij die ondernemend is en ook een stukje eigen verantwoordelijkheid en proberen zaken mogelijk te maken. En ja, daarbij dan kijken van hoe kunnen we een aantal zaken eenvoudig mogelijk maken. Dus wat minder regels, wat eenvoudige procedures. Daar houden we heel erg van. Nou, had ik me verteld dat je bent eigenlijk militair. Ja, dat klopt. Ja, ik heb politiek verlof. Ik ben wethouder en 1 dag in de week op woensdag werk ik nog voor Defensie. Dat vind ik een hele mooie combinatie. Want ik zeg wel eens, een kazerne is geen gemeentehuis.
En gemeenteambtenaren zijn geen militairen, maar die combinatie maakt ze mooi. Hè? Want moed en vastberadenheid is eigenlijk niet voorbehouden aan een militaire organisatie. Nou ja, dat is ik wel de organisatie van de hiërarchie. En dat ik het zes, dan haast het maar te dwaan. Nou, dat is wel aardig dat je dat zo zegt, want het eerste jaar, toen ik wethouder werd, toen had ik er ook best wel wat moeite mee. Want ja, een militaire organisatie, dat werkt toch net eventjes anders. Hè? Dat is meer een beetje van, nou, voorwaarts mars. Ja, een gemeentehuis is toch meer een overlegcultuur en een vervolgoverleg. Dat viel me best wel eens tegen. Maar goed, die goede dingen van Defensie, die probeer ik wel vast te houden. Nou, we zeggen hoe dat jong nog daar uit erin komt. Voor Jerry dadelijk nog. Dat Jelle Boerema dus van de VVD. Ik ben benieuwd wat er nou klaar zit. Ben je er staan jonkel iets achter wat nou de volgorde is en wat er nou dus komt? Ja, ik zou hier al wat mensen knikken, maar dan mag ik nog weten wat er nou komt. Mijn lijst nummer 4, de Partij van de Arbeid. Griete Skaafstal. Nou, welkom, kom erbij. De enige vrouwelijke listloeker, dat werd alle keren weer benadrukt. Maar ja, als het net zijn wordt, dan show ik vond hem dadelijk wel. Want tussen al die maalje in je vrouw, zei dat wat? Ja, ik heb me er wel een beetje over verbaasd. Want ja, in Nederland er zit een soort kwaliteit onder de vrouwen. En er zit een soort kwaliteit op de orenlijsten van de partijen. Dus dat ik de enige vrouw ben, ja, dat loopt dan echt de aandacht naar je daar. Dus. Ja. Nou ja, ze moesten nou al hier eigenlijk over een soort van catwalk alleen nog maar om op te komen. Had ik nog even opgepraktiseerd, hoe maak ik nou rennen? Of wat maak ik vooral net dwanes, hè? Nou, ik heb wel oren haken nooit, dat met wie een zulke mooie redens kon. Ik denk, loop ze toch gewoon. Ja, ik zeg wel even bij dat trapje, gelukkig weer dat wat achter het schermpje, maar hoe kom ik mij die mooie rede pumpje boppen? Oefenen, een soort oefenen. Oké. Ja, nou ja, nog geen rare verhaal, Oedij en de Partij van de Arbeid. Ik ken er net onderuit, ik moet het even ter sprake brengen. Maar er schijnt een run te wezen op de posters, waar zo mij die gezicht op zit. Ja, klopt. Ja, is dat nou echt zo of hij hem dat zelf betocht? Nee, we hadden net zelf betocht. Een conciërge had toen de bel lutsen dat er een leerling weer maar een grote hoeveelheid posters achter in de auto. Het scheen in oortrek te wijzen. En ja, ik had er een ludieke tweet toe gezet. En ja, Lodewijk Asscher die droeg dat, zei ik, maak je daar een vlogje van. Dus ik ben net verhandeld in Rotterdam of in Den Haag. Maar nee, zo gaan we dat uitzetten. En het effect wat we ermee horen hebben binnen de strit op West-Zatri. En dan kwam een grote groep jeugd die hiermee opzet nog even hier bij het politiebureau hier in Dokkum voorstellen. Want die zouden nog wel weg zijn om echt koffie schenken. Dan hebben we heel fijn koffie met dronken. Ja, want zij hier er even op reageert. Maar op het moment dat al die posters voort dadelijk misschien wat soeren. Het zijn standers die het zeiden van, oh, dat had ze zelf betocht, publiciteit, haha. Ja, het is wel campagne voeren. En ja, smaken verschillen. En ik, maar dit wie net Roy hem zelf instutsen. Nee, absoluut net. Sterker nog, wij hebben een licht budget en we zoenen eerst een sandwichborden plaatsen, want dat weer een grote hap het budget. Dus dit weer ad hoc dat we het nog dienen hebben. Ja. Ja, aan de andere kant misschien ook wel een beetje spietig, want dat er nou echt een run vanwege die gezicht erop west hier, dat hier ik wil weer een compliment west. Ja, schoonheid is vergankelijk, inhoud niet. Ja, daar kan ik net meer doorheen. Dank u wel. Zo, dat ben de echte politici. Hè? Die hebben gewoon het laatste woord en dan weet je wel van, ja, dan was ik nog wat zitten, maar dat maar net, want dit is gewoon de finale opmerking daarover. Maar er zijn meer politici die het misschien ook wel het laatste woord gaan willen. Wat te denken van list nummer 4. Zin, hier is Jouke Douwe de Vries. En dan zitten we hier in het aarde en zwartzoes. Wat zo vertelt, reflecteren nog wel. Boppen mijn pet in een griezer wolk. En ik ben blij dat ik hier ben, blij dat ik hier ben. Wij zitten hier in dezelfde zwartzoes. Maak het mij niet hoe het waar je de kies. Wij verliezen u zelfs in het diepe landschap. Ik ben blij dat ik hier ben, blij dat ik hier ben. Nou, welkom hier op het podium. Heel relaxed kwam het in. Ja. Wie dat een speciale strategie? Nee, ik ben eigenlijk ook wel redelijk relaxed. Ik ben wel op een gezonde spanning, maar nee.
Nou ja, maar ken ik wezen zeggen van hoe stariger had ik erin, hoe meer dat zij van dat mooie noemer jaren. Dat zit er eigenlijk een heel beetje achter, maar ja, ik denk dat je een beetje op de tempo rennen, ja, dan doe je het echt relaxed. Ja, maar oer eigen inbrengsprutsen, dit versje ga je hem zelf even opnamen, hè? Zelf van een nieuwe tekst versjoen. Nou, even, het duurt wel even een denkje, maar ja, ik hield het idee van die tekst, en die helemaal net bedoeld voor de campagne, maar toen zei Sjoerd voor van ik wil echt mooi jongen. Nou ja, en toen hebben we Jan-Katriensje Diek erbij vregen, en toen gingen we in een campagnesong. Nou ja, en maar dit resultaat, ja, geweldig. Ja. Nou ja, ik denk net dat het in de Frieske top 100 komt, zo het wel? Nou, dat willen we dan eens wel instemmen. Dus ik wil je hem al jaar oproepen. Hoe de uitslag komende woensdag is, maar als je hem nou in die Frieske top 100 stemmen, hebben we in elk geval dat. Dus... Ja. Oké, die hele gemeente die je kandideert, met schelen afstand, maar in die... Oké, Vreed is de kick-off van het stemmen daarvoor. En het is Friestalig, dus het is denk ik te stemmen. Ja, nou, hartstikke mooi. Nou, dan hebben we een hele oren carrière voor die. Dan hoef ik niet meer door de politiek te hebben. Waar zit mijn zitting in dan? Nou, ik wil nog wel hier en daar wat weten. Bijgelijks het feit dat je krijgt eventueel zit was, of eigenlijk je een partij, als de light versie van de Waddenpartij. Ja, dat mooiste ook zeggen. Nee, dat zei ik net. Dat zei de listloekers van de Waddenpartij. Nou, de vreugde is dat hij de light versie wie en daar zei hij ja op. Ja, nou, dat komt toch aan hetzelfde deel? Ja, nee, maar ik denk dat wij een hele brede partij binnen, net een one-issue-partij. En wij hebben een heel sociaal programma, mooi, hele duidelijke standpunten, oerzwaardig, natuur en milieu. En ik denk dat wij dan een hele sterke partij binnen en nergens een light versie van. Nee, dat begreep ik wel, maar dan haast verst wel even met de voest op tafel slaan, wel, verdorie nog aan tafel. Doe jij dat van de dochter een concurrent mij die het eigenlijk hetzelfde wil als wat wij willen? Nou, hij wil net helemaal hetzelfde wat wij willen, dus behoren we, nee, ik ga net maar de voet op tafel slaan. Ja, 94%. Je bent al een geerwerking van zo'n soort partijen en individuen die het oors politiek actief binnen en in dit dan nog een kikker die uit de kroorden springt. Dat is toch heel vervelend? Ja, maar ik ben net een man die het mooi de voet op tafel slaat. Dat horen partijen je, maar wij blijven heel rustig. Wij hebben een duidelijke standpunt, wij staan ergens voor en dat zullen we hopelijk de komende jaren hier dragen. Nog even van, waarin verschillen je hem nou vooral van de orenpartijen? Dat ze zitten van het lieket een soort op en wat is van je nou echt kenmerkend dat er uitspringt? Nou, ik denk dat de zorg in het sociaal domein, dat is iets is waar wij dus, de ouderen hier een heleboel druk om maken. Wij vinden eigenlijk dat het yield wat daarvan bestemd is, dat eigenlijk heen gaat. En de ouderen hier is er ook een heel soort yield daarvan in de algemene reserve verdoen. Dus daar staan wij voor, de natuur en milieu. En ik denk dat... Ja, ik vreeg om in en dan labels het hele programma weer op. Maar we zetten zorg even op in, want dat neemt dus als de eerste. De rest komt verst in de rin van de jongen wel naar voren. Zo is een ziekje een plakje, dat wordt wat een plakje in het midden. Ik weet niet als hij daar thuis viel, maar hoor ze fjort je het maar even uit. Ja. We gaan nog een peer te gaan. En de volgorde kan je hem nou haast wel betinken op nummer 3, mijn list 3. De ChristenUnie, hier is Klaas de Jager. Jij bent de sleutel, ik het slot. Jij bent de gids, ik ben de grot. Wat? Jij bent de deksel, ik de pot. We staan samen sterk, dit gaat nooit kapot. Jij bent de zee, ik ben de pier. Jij bent het glas, ik ben het bier. Jij bent de koe, ik ben de stier. Oh Herman. 1 uur met jou is 5. Ja, welkom. Mooi dat je er binnen. Wat een apart feest om u te kiezen. Ja, maar we houden wel van iets apart. Als je neigt van, vroeger hoorde ik van status quo en dat soort muziek. Dat was hier nog net aan, hè? Nou, weet ik niet, waarom net. Het is, maar denk een jongen van Bombario net. Nou ja, dat mij mocht je. Als dat kenmerkend is van jou, hier ik steeds quo wel even jij wilt. Nou ja, dat hier misschien nog een keer. Maar wat wie de reden om dit te kiezen? Wat? Nou ja, op een gegeven moment, uw uitgangspunt is mijn man de schouders eronder. En ik vond dit wel een tapostelijk vestje. Ja, ik hier even toch, hij komt misschien wel mij een mooie psalm op. Ja, dat hij kent, dat is niks mis mee, denk ik. Psalm. Maar en dit gebouw wordt ik wel eens voor een kerketje in beroep. Dus het hier in die zin ik nog past, waarom hij dat net dienen? Nou, het is, op een gegeven moment hebben we in de bijeenkomst van de klankbordgroep verkiezingen een discussie erover van de IJsselberg, is dat nou een kerk of is dat wat door? Ik ga zeggen van het is een zalencentrum dat faciliteert. Dat het nou een vrouwenvereniging is, een kaartclub, of er zit een politieke partij, een jontie te belezen, of wie samen met zalm.
Het IJsselberg is gewoon in die zin neutraal. Het is Nee, dat snap ik al wel. Maar goed, je bent net neutraal. Je bent de ChristenUnie, je afficheer je hem dergelijke op. Het is een van de unique selling points. Het CDA krijgen we dadelijk ik nog. Maar ik kan me indenken dat in campagnetijd dat je dat correct even nog eens duidelijk accentueren. En misschien dat dat nou wel belangrijk is, als wat je van Hoven aan zee vindt. Nou, dat heb ik wel indenken. We gaan een gelegenheid kregen om een glasje te verspreiden in de Noord-Oost Friesland gemeente. 17.500 stiks als oplage. En daar hebben we wel in onderscheiden, denk ik, als politieke partij. Ja, als politieke partij. Maar ik woon ook correct als christelijke organisatie die het op grond daarvan ik de achterban omspreekt. Nou, dat klopt. Dat is uw uitgangspunt. De Bijbel is het fundament waar we politiek onder andere bedrouwen willen. Is het CDA, dat ik een christelijke partij is dat de light versie van de ChristenUnie? Nou, dat wil ik net zeggen. Dat mag je het CDA vragen. Oh ja, wat vind je? Nou, ik denk dat er wel verschil bent tussen het CDA en de ChristenUnie. Nou, praat u eens even bij. Nou, een van de verschillen is denk ik dat bijvoorbeeld de Keepsteen, die zal Jon ook op onder water komen in een van de stellingen. Van wat wie ervan vinden. Ja, daar vind je niks van. Ja, daar vind je wel wat van. Maar sterker nog, je vindt er wat van dat je vindt dat oren die dat net vinden, het eigenlijk ik zou ondervinden matten. Daar komt het eigenlijk op del. Nou, nee, dat denk ik niet. Iedereen is vrij natuurlijk in zijn tank en dwang en litten. Nee, maar je hebt het van hier, dan weer er geen keepsnij weg, want oors hebben we die crisis in Dongeren die ik nog allemaal nog gaan. Nou, dat weet ik niet. Dat het dan wel of net kan weer. Dat leidt onze situatie natuurlijk op. Maar je met wat zitten hier wie je nooit een keepsnij kwam. Het is zo van wie als christen nooit een meerderheid krijgt als politieke partij. Dat is natuurlijk logisch. We krijgen net... Ja, maar daarom zeker ik bij als je met wat zitten hier dan. Ah, dan hier, ja, dan wil het zo weg. Dan wil het er net. Ja, precies. Nou, dat wil ik even helder gaan. Maar we hadden misschien nog wel even hoor. Zit je plakje. Ja, je staren gewoon wat naar de finale. Hè, maar de meeste met de hegere listnoemers. Op nummer 2, de op INE grootste partij in eigenlijk al deze gemeenten. Die dadelijk INE gemeente wordt, dat is de FNP. Bert Koonstra. Koonstra, ja, wat ik zei Koonstra, maar bij een Fries is je dan Koonstra, hè? Correct, Koonstra. Ja. Dit is bla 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 bla. Is dat eigenlijk een beetje jouw visie op de politiek? Nou ja, dat kan je wel beginnen. Nee, ik zal even vertellen hoe het begonnen is. Ik ben een van de generatie van de begin jaren met middelbare school. Wat hij dan? Hij Prince, hij U2, Bruce Springsteen. En wat zei die FNP-jongeren? Nee, Koonstra, zo komt toen net op. Pieter Wilkens? Nee, Koonstra, zo komt toen net op. Anneke Dauma? Armin Verburen. Nou, en dit mij een knep erg van, bla bla bla, aan de andere kant, hashtag duidelijk, dus programma. Dus ze hebben in ieder geval in vlijn. Mijn knip erg. Ja, nee, dat begrijp ik. Het is een beetje, ik wil wat een grapje en zo. Maar zit er een serieuze ondertoon onder, wat een heel soort mensen, misschien net in deze cel, maar wel mensen die thuis zitten en die het misschien, waar ze net eens de moeite nemen om naar de stembus te komen, die vinden politiek bla bla bla. Sommigen die vinden het correct, die vinden het bla bla bla. Het is juist van nu, als volksvertegenwoordigers om te zeggen van, we gaan naar de gemeenschap, in de gemeenschap en we willen zien om dat om te vormen. Dus... Ik had er respect voor hoe je hem dat doet. Al die trouwens, net alleen nog je partij. Maar had je het idee dat ik land bij de meesten die het eigenlijk niet van hem? Nou ja, eerlijk zijn, we zijn een prut op de straat geweest, we hebben een prut op de kampfase geweest en dan is het ook wel positiever gelopen. En het is ook net, zoals voor een morgen betiert om zo'n woorden, dan had ik mijn lokale volgers, maar hebben we hier bij de busstation geweest, krijg je echt mooie, ecklovende kritiek, maar ook gewoon kritische opmerkingen, maar de meesten willen wel stemmen in. En dat is het mooie erom. Oké, nou, ik hoop dat het gelijk had, want dat zou betekenen dat we een grote opkomst krijgen. Nou ja, dat hoop ik wel. We zeggen van, dit is voor het eerst, we hebben dus de eerste strijd verschillende gemeenten, we hebben in een gemeente, als je nou wat ze willen, maar je er ook wel bij wijzen. Je bent in die drie oorspronkelijke gemeenten behoorlijk sterk. Die ik mij in colleges, kon je wat op in je lijn komen?
Hoe bedoel je? Nou ja, de FNP in de ene gemeente had misschien toch wel wat een orenkleur als een FNP in de andere gemeente. Er zijn FNP'ers die zijn bename heel groen en er zijn FNP'ers die zijn bename heel Friesk. Nou ja, dat kan best zijn dat er een woord van verschil tussen zit. Nou ja, als je weet, het is dat we per gemeente, toen dat hier weer dat verschillend, maar ik heb wel het idee van, ja, je komt met mijn kant, weer bij mijn kant, daar heb ik complete campagne vierd en dan wil je wel op een bepaalde lijn zetten. Alleen dat is eigenlijk het mooie aan de FNP. Je kan een stukje liberalisme kun je er wel in kwijt, maar aan de andere kant kan ik zeggen van het groene en de Friese natuur, dat kun je er ook in kwijt. Dus het is wel, nou ja, voor u in ieder geval is dat heel fijn en dat we er verschillende mensen gaan en daar kunnen we zich mee profileren. Ja, maar je weet wat er gebeurt, hè? Dat je alle kleuren bij en waar gooien en daar wat mengen. Dat kan bepaalde kleuren opbrengen, ja. Ja, dat is net de mooiste kleur. PS? Het ziet er heel vies uit. Dan is het bruin. Nou, ik ben kleurenblind, dus ik ging er al helemaal naartoe. Maar soms kent ik van belang wezen dat je even kleur op een wang en dat ik echt zien litten. Echt weer, hè? We kunnen gewoon zien van als wat het al je teweegbracht had. En dan had je drie verschillende gemeenten met drie verschillende FNP-afdelingen. En als het nog als met 30, 34, 40 man op straat best kan vast en verschillend ben ik er gewoon super grutskop. En dan is geen brei, dan is die in kleur en die is van FNP. Oké, bingo. Zitten jongen. Nou ja, dan hebben we nog één kleur hoor. Dat is de list met het nummer 1. Ik de grootste partij in. Had je zeker dat je alles bij en weer optelt. Als ze dat ik blauwe, dat geen jemhoor, waasje. Maar nou nog, mijn nummer 1. Het CDA, Luwe Sietsma. Oh, geweldig, ja. Deze is eigenlijk net omkomen. Waar je rug door het midden. Oh, dat mij voort. Wij denken aan zo'n politica, er is net goed mee Aron. Wij gaan niet linksaf, wij gaan niet rechtsaf, maar wij... Je weet wat ik bedoel, hè? Ja. Nee, maar ik vond het wel stoer, want het is best een hege opstap. Ik dwars hem net om. Nee, nou ja, wie niet waagt, wie niet wint, hè? Luwe Sietsma van het CDA. En de grootste partij, en die had hier eigenlijk in al die gemeenten het fascisme. En toch zullen een soort mensen, die Luwe Sietsma, die had ik nooit jongen. Wat is dat voor man? Dat klopt. Ik ben een nijkomer relatief. Dus dat betekent, ik heb wel in het bestuur zitten van het CDA, maar ja, soms komen dingen op die paard. En ik is ja zeggen, ik is nee zeggen en ik is ja zijn. Ja, dat begreep ik, want anders ging je hier net stieren. Maar daar had ik toch nog wel even op praktiseerd, want hoe kan dat nou? Ik bedoel, het CDA had de gemeentepolitiek voor een gewichtig pad bepaald in die drie gemeenten die het nou opgaan in de Nijen. Je hebt hier de meesten faraon die ter ik letterlijk gezichtsbepalend bij wien. En ik heb de verkiezingen in, maar in die we nog nooit zien hebben. Wat zit daarachter? Ja, dat mag je eigenlijk aan de orde mensen vragen. Dat... Nou ja, ze gaan vers wat zien zijn wanneer maar ze ja wonen. Nou, ze zijn wel dat gewoon een verbindend karakter hier. Misschien speelt dat een rol. Of wie dat zei dat bij die orde politici, daar ziet al die, daar kleeft de wol wat om. Of ze zitten van, doe maar net. Daar krijg je praat van. Jo, zie je iets volgens mij? Nee, ik probeer het helder te krijgen. Je kan gewoon zeggen, nee, dat is zo net. Nee, volgens mij is het echt niet zo. Het is gewoon, je stelt je beschikbaar, je bevredigen en alleen kiezen. En dit is het verhaal. Ja. En dan ben je bot vereerd, kan ik me indenken. Ja, dan is er wel aardig druk op je schouder. Je bent denk wie maatje. En daar is echt wel even op praat. Van, dus ja, en je denkt er even na. Maar blijf steeds van, ja, ik neem die van werkheid. Nou ja, dat is in jouw papier. Zeker als je weet dat deze man in het onderwijs zit. En in het onderwijs hebben we alle dagen haast de verhalen van we kennen het werk net nijkomen. En de periode was die jou net inkwam, maar die in je voet en tweede en misschien ook nog wel een trede bij. Ja. Hoe, zelfs een vierde erbij. Sliepen jou wel eens? Nou, ik kan eerlijk zeggen, fjouwers kwamen dat ook net weer. Dus verleden hier had ik dat horen en dat komt, ja, dan zeggen ze ja. En er is op dit moment een enorm tekort aan directeuren. En dan word je echt net een squale shit litten. En je doet het, maar dit hang je even vol, maar dan... Nou, dat mij net lang, want dat kan net. Toch je van, nou, laat ik er dan maar wat rustigs bij de waan. Wist wat? Ik word politiek leider van het CDA. Ja, even in de rust. En, mag ik eerlijk zeggen, ik kan een heel mooi squaaltje erbij in Muntjesziel. Een schitterend squaaltje, dus dat wil ik even erbij nemen. Ja. Maar je weet er wel wat je aan begon binnen? Nou, ik kom elke dag, verbaas ik me over hoe ding je. En dan denk ik van, goh,
spelen top. Bijvoorbeeld, waar ik me heel erg over verbaasd, dat ik niet vertellen. Ik dacht van Den Haag, dat is 4 voort. Ja, en wij binnen het CDA hier. En dat is, maar nou blijkt dat die lijntjes tussen us en Den Haag, met Buma en met de regio-deal, bijvoorbeeld, die ben enorm kwaad. Jo, Hagalik, dit moet je even uitbuiten. Dat is aan hem te danken. Dat krijgt ik al even. Zijn gemeentebelang. Nee, dat wil ik net zeggen. Maar ik verbaas me in oprecht hoe kwaad de lijntjes zijn. De telefoonnummers binnen. Dat we even samen praten. En Buma zit in jouw telefoon, je weet hem te vinden. Ik weet hem te vinden, ja. Nou, bezielt jij nou dat de kiezer zich aanspreekt? Er is een eerstoel vrij. Nou, een beetje tussen gemeentebelangen en de FNP in. Nou, dat past je hem even mee, ik wil. Dat is links van het midden, maar dat je daar zit is het weer rechts van het midden. Dus het is maar kijk welke kant je uit wil. Hoe doen we dat, Joen? Nou, ik zei al dat doen we met 1-op-1 debatjes. Tussen, het zei het al, tussen 2 mensen. En dat zie ik mooi in het midden en dan hebben we het er even over. Daarna krijgen de andere politici die het net mee discussiëren de kans om daar toch ik nog even wat van te vinden. Zei het wat kwatter. En als er nou wat zijn wordt waarvan een politicus denkt, meesken, wat een onzin, dan kan hij een gele kaart uitdelen. Die is hier en ze krijgen al hierin. En eigenlijk is die gele kaart een soort van joker. En dat jouwt ze de kans om 1 keer op de hele jong de kans te grijpen om de discussie aan tafel stil te lezen en met een statement te komen waarin ze uitlezen hoe het echt zit. Nou, om dat nog een beetje, dat joker-karakter te onderstrepen en mij erop te wijzen van ik wil inbreken, hebben we deze lawaai-stok er ik even bij betocht. Dat leidt op deze tafel. Een geel kaartje voor de politici. Ik moet hem denken dat het 1 is. Zit je trouwens exekutierechters bij? Mensen die dat wel eens bij het eind hebben? Ja? Oh, ja, nou, dan komen we staren gewoon in de buurt van de skiertsrechter. Er is geen erekaart bij. We gaan ervan uit dat het spul sportief dienen wordt. Fairplay. En de Waddenpartij kreeg er in, er wie 1 dubbel erbij. Maar die telt net dubbel, ja? Zo, alsjeblieft. Dat ben ik gele kaart. Je weet dus nou werd die vatjeën. Wij praten eerst in 4 blokjes. Mij en waar. Meestal achter, reageren erop. Dan hebben we even skoft. En na het skoft pakken we de 3 weer op met die 1-op-1 betekens. En de eerste discussie die we voeren, gaat tussen Klaas de Jager van de ChristenUnie en Johan Talsma van de NEF. Nee, van de ELP-NEF. Ik kwam erbij, de deugd wat in het midden, dat past niet wel. Zwaar het goed voor dat de mensen in de zaal enthousiasme schenken. En de stelling dat ik met hem over discussiëren wil, dat is voor de langste, hè, want ik ga ze zo kwaad mogelijk houden, maar dit is even een beetje langer. De gemeente kiest voor concentratie van verschennings in bepaalde keendwarpen om ze op niveau te houden. De gemeente kiest voor concentratie van verschennen in bepaalde keendwarpen om ze op niveau te houden. En daarbij denken we dan aan onderwijs, ouderijnszorg, woningbouw. Nou, neem maar op. ChristenUnie. Net mee eens. Want? Nou, het is een paar kernwerpen. Dan ga je over Kolm en Holm bijvoorbeeld. Dat ben ik rusten, dan krijg je Kolm en Zwaar nog. Nou, dat ben 12 of de dwarpen. Ze dakken met zijn stad. Dus wie zei ze van, nou die verspreiding zo breed mogelijk. Want je zit met de leefbaars in het dwarp natuurlijk, in de boetengebieden. Het is, wie vergriezen me zo, wat er zijn. De jongerij loopt hier uit het gebied wij, goed naar de grote steden. Nou, dan blijft het net zo heel vol hoor. En om daar nou wat aan te doen, zei ze weer van, ze vol mogelijk verschijning intact. Ik bijvoorbeeld wenningbouw. Kwartlien weer een debat, Jon en de Onjong, van er kan 1000 gezinnen deze kant uitkomen, mits. Nou, dan, als we dat willen, dan mag mijn zoon daar de schouders onder zetten. Had er het aardig in het snotje? Ja, we zijn het op dat moment helemaal makkelijk aan de ringen. We moeten gewoon zien dat we in alle dwarpen wet kennen, de verschijning en blauwe kennen. En ja, daar zit de ELP natuurlijk 100%. Ja, maar sorry, dat is toch een beetje cliëntelisme. Er zitten al die mensen in de zaal die willen dat ik graag jaren, dat ik in München ziel en om mij intergrijft en al die liedse gotten alles mogelijk is en woningbouw en neem maar op. Dat is net zo. Je moet kiezen, daar ben je een politici voor. Ja, je moet naar schaal en vragen, moet je handelen kennen. Als er nou vraag is in bepaalde dwarpen, als ze bijvoorbeeld uitbreiden willen en er is geen plek meer in het dwarp, dan moet je dat het boeten dat dwarp gaat. Ik bedoel, het is een vraag en aanbod en zo werkt het altijd. Maar we willen wel graag zien dat we alles verschijningen gewoon graag behouden. Want hoe mooi is het wij dat je in elk dwarp gewoon nog
wat de bieden het. Ja, dat zou heel mooi wezen. En zo mooi zitten we er ook net in, maar in de politiek ik net. En daarom hebben we politici die het kiezen moeten. En dan moet er wat wenningen gebouwd worden in wat is Friesland. En dat is onmogelijk om dat in alle dorpen in te doen. Zo volle hoezen binnen er dan net in is. Dus daar moet in kiezen worden. Ja, maar dat geef ik net hoe. Dus waar wel bouwt wordt, waar net. Oh, dus je zit ik de provincie het eruit ziet. Ja, dat is sowieso. We wezen maar wat zafvolgen krijgen dat de provincie de vroeg jouwt. Waar wij bouwen mooi. Dan zullen we een bepaald woningcontingent willen daar wezen en het vol is het vol. Maar ik denk dat we als partij en lobbymaten in Ljouwert van jongens, daar moet wat meer contingent aan deze kant op komen. In Kalm is nog een plan ontwikkelen van 54 huizen ongeveer. Thuis Wijn zal eraan zijn bouwen. Nou, dan zit je op 75. Op een gegeven moment hebben we dit van 100 wenningen, oh ja, dat weer in Kalm, dat debat, 100 wenningen in 4 jaar tijd. Nou, had het een beetje mij zitten, dan zetten we eind van het jaar 2020 al op 75. Ja, dan hebben we er dus 40 om meer van die wenten. En dan is maar de vraag of dat ik dat wezen wordt. Maar dan geven we naar de oude Rijnverzwarging. Die verschenningskeet toch net in alle dorpen Oerijn houden. Nee, dat ben ik met jou eens. Maar ja, waar het vraag is, dan moet je natuurlijk waarschijnlijk uit de horen kennen. Noem maar belieks de naad krijgt, daar hebben ze de speaker dicht houden. Die mensen willen graag dat dat wel blijft. Dan gaan wij als gemeente dan niks toe te zeggen dat dat ding tegengaat. Maar ik denk van, we moeten wel zien dat we er maar nog in praten kunnen. En zien dat we met z'n allen eruit komen dat wij te vragen. Ja, met z'n allen praten en zien dat we eruit komen. Ik wil wat concreter. Wil je hem sturen en zei ja, hoe wil je hem dan sturen om dat te bereiken? Nou, zoals ik al zei, sturen wat vraag is. We kunnen wel sturen links-rechts, maar dan moet eerst maar eens een concrete plannen. Ja, kan je als gemeente de vraag uit het dorp wij sturen? Nou, dat weet ik net. Je kunt altijd in faciliteren en zien dat je er met elkaar uitkomt. En ik bedoel, maar zoals ik al zei, je moet er toch eerst wel weten wat wil een dorp. Hè? En wij zijn naar je partij, dus als je in januari wil wat er al je vragen komen. En wie zullen er net voorbij draaien om er met die mensen te praten. Maar alles wat er komt aan verschennings en aan wenten en aan wat, zo volle mogelijk verdienen wat oer de hele nieuwe gemeente. Ja, wie wil dat de leefbaarheid wil we toch intact houden? Dat is toch eens doel, denk ik. Ja, dat was toch ook mooi. Ja, dan zullen we nou even zien wat de partijen hier achter u van vinden. Ik ga maar gauw weer zitten, want jij bent in. Waar wil je wat van zitten? Die moet even steen gaan. Ja, die moet niks van zitten willen, dan gaan we naar de volgende. Jelle Boerema, VVD. Het is natuurlijk op zich prima om te zeggen, alle voorzieningen behouden in het dorp. Maar we moeten ook heel eerlijk zijn natuurlijk. Het gaat er ook eventjes om, hè, van het moet betaalbaar blijven en dan gaat het ook om delen van voorzieningen. En dat is ook denk ik het voordeel van een fusie. Gemeentegrenzen verdwijnen en daardoor kan je makkelijker voorzieningen delen. Sporthallen, sportvelden. En het moet ook om het betaalbaar te houden. En wat hier ook gezegd wordt over bouwen. En natuurlijk, als een vraag, bouwen naar behoefte. Dat is zeker waar. Maar, ik noem het woord maar 1 keer, krimp. Hè. Maar het is gewoon een feit. Over 20 jaar wonen er minder mensen in dit gebied. Dus we moeten niet bouwen voor leegstand. Maar daar moeten we wel te degen rekening mee houden. Dus bouwen naar behoefte. Wat ik wel heel belangrijk vind voor alle kleine kernen, inbreiding. Oude huizen slopen, iets nieuws voor terugzetten. Maar daardoor voeg je kwaliteit toe aan het dorp. Maar ben je er wel voor om het zo volle mogelijk uit te smarren? Oer alle liedse keren of mij zitten van, wees nou eerlijk, dat ken het oer al, we wiezen er een stuk of het zien en on. En daar geen uw verschenning zijn. Dat wordt de praktijk ook, want weet je, vroeger had je criterium, alles moest nabij zijn. Maar tegenwoordig is dat criterium nabijheid niet meer, maar het is bereikbaarheid. Het moet bereikbaar zijn. En daar is het uitgangspunt. Bereikbaarheid, denk je dat dan? Het CDA, Louis Sietsma, wat vind jou? Ik vind dat we oors denken moeten. We zitten in oortijd en we moeten oors bouwen gaan. We hoeven niet meer te bouwen voor 60 jaar. Op dit moment in de mogelijkheden, ik zit zelf met squalen, met mijn orenvoorzieningen, dat je dingen tijdelijk bouwen kan. Je kunt het zien in je steen litten en dan kun je het weer oppakken, vregen aan bouwondernemer hier en je zet het ergens oorsdel. Betekent dat maar je flexibele keuzes maakt. En ik denk dat dit de toekomst is. Ja, maar dan even, want het is natuurlijk net bedoeld met het idee van, we zetten een wenning 2 hier in Nijenwier en dan zetten we moer naar Nes en dan mag je daar 2 hier staan. Nee, maar we zien gewoon de praktijk eerder. Elke een die zet voor honderden huizen in Ljouwdel en die is al van plan om het ergens oorsdel te zetten. Het kan. Maar het verpatchen van de verschennings oer de hele gemeente of concentreren in bepaalde keren, wat zei het CDA? Nou, zie naar de behoeften van een dorp. We zien dat bij elk dorp een oor karakter en we zien er op dit moment in Hoofd Wenningen nodig zijn, in de oren in de leegstand. Zie naar de behoeften, geef met de mensen in gesprek en wat bouwd wordt, moet bouwd worden. Constra? Ja, we vinden als FNP van hinder met de kwaliteit, hinder met goed wijze, een voorziening, dat is heel wichtig. En het waren boerenman om krimp is juist de komst. Zie maar wat dus debatteren Kramer in ieder geval binnenhellen had. Dat is de beste, hè?
Heel best. Nee, maar ik wil even dat er samen met minister Olleren in ieder geval hier een pilot had. En een pilot in het krimpgebied nog eerst om te zien van hoe kunnen we je wenningen op dit termijn deel zetten. En hoe 20 hier hebben we misschien eventueel die krimp. Maar dat is juist al volgens mij om misschien daar wat om te doen, maar de last daarvan. En om dan te zien van hoe zetten we die huizen deel. En dat is nou een mogelijkheid dankzij die krimp. Ja, maar dat gaat wel heel wat over de huizen, maar dat we het nou over bijvoorbeeld Ouderijnverschenning vind je hem echt dat de gemeente hem inspannen moet om overal maar een liedje denkjes te creëren? Nou, de gemeente moet faciliteren, vinden wij als FNP. Want wij vinden van hen dat de mensen zo lang mogelijk thuis zijn kunnen. Het is gewoon een gegeven tussen 80 en 84 gaan de mensen eventueel naar een rusthuis. Maar daarvoor worden ze in hun eigen woning blijven. Wat willen we als FNP? We kunnen zeggen van, we willen een bepaalde subsidiepotje daarvoor aan, dat de mensen zo lang mogelijk in hun huis blijven kunnen. Dus dat kan een standpunt zijn. Blijf in het dorp leefbaar. Nou, de rest blijft zitten. Dan gaan we mooi oer naar de volgende stelling. En daarvoor vreeg ik Bert Koonstra van de FNP hier bij mij en Jelle Boerma van de VVD. En de vraag die het voorleidt in de stelling is: een gemeentelijk referendum moet mogelijk worden. Even los van de vraag waar het ook gaat, maar het instrument referendum moet mogelijk worden in de gemeentepolitiek van Noord-Eerst-Friesland. Wat vindt de VVD? Oneens. Ik vind 21 november, woensdag, dan hebben we een referendum. Dan hebben we gewoon gemeenteraadsverkiezingen. En dan kunnen inwoners zeggen wat ze van het beleid van de afgelopen jaren vonden. Dat lijkt me een veel beter middel. En bovendien, waarvoor heb je nog een referendum nodig als je kijkt naar gemeentelijke politiek? Als er ergens een rondweg aangelegd moet worden, dan heb je inspraakavond in de dorpshuizen. De inwoners kunnen inspreken bij de gemeenteraad. Dus er is al heel veel mogelijk om je mening kenbaar te maken. En bovendien... FNP. Nou, de FNP die is voor het gemeentelijke referendum. En waarom ben we daarvoor? Wij zeggen van de nee-democratie, die omarmen werk, dat is de burgers van onderop. Nou, dat kan een middel wijzen, kan de gemeentelijke referendum, of referendum kan daarvoor wijzen. Kan ook burgerparticipatie wijzen, kan een enquête wijzen. Nee, ja. Maar zo'n referenda is wel van, nou ja, we hebben zelf als Koffielien hebben de namen van Noord-Eerst kiezen kind. Dat is dus in een referendum gebeurd. En via het net, de referendums, het is wel een instrument, maar het gebeurt net heel vaak. Maar Boerma had ook gelijk dat er zei, 1 keer in 4 jaar hier binnen de gemeenteraadsverkiezings. En dan kiezen wij hem, omdat Jim het dan voor u verder uitzietje matten. Ja, en krijgen we erover van hoe kunnen we die burger nou wat dichter bij dat hele politiek spectrum krijgen. Dat is onder andere dat je de benadering kent. Nou, als zij van een punt van bijvoorbeeld, nou ja, dat we dan in ieder geval gaat om de namen van de gemeente, dan kun je dat daar mooi verbroeken. Maar dat gaat om verhaals. Je beloekt de burger er vol meer mee. En dat slagen je hem ontnoten als politici eigenlijk net. Waarom let je die kans rennen? Nou, zoals ik al noemde, die kans is er wel. Als je kijkt, er zijn zoveel inspraakmogelijkheden. En bovendien, we moeten natuurlijk ook heel realistisch zijn. Hè, wat Koonstra noemt, met die naam voor de nieuwe gemeente. Toen konden we mooi meeliften bij de gemeenteraadsverkiezingen. Maar nu, als je kijkt, wat kost een referendum? Een referendum voor Kolmerland was €20.000. En als je dan een landelijk referendum hebt, dan krijg je nog compensatie van het Rijk uit het gemeentefonds. Maar als je als gemeente een referendum doet, nou, dan moet je het zelf betalen. Dit klinkt net ongelooflijk principieel. Ja, want nou zeg je van, ja, het kost het niet eigenlijk te vol. Dat doet het net al. Je bent er gewoon principieel op zin, toch? Kost het niet. Nou, dat vind ik niet. Maar woe je het dan wel? Als het niet kostte, dan won je het wel. Nee, want mijn eerste 2 argumenten waren heel steekhoudend. Maar dan hoor je dit drogargumenten net bij te broeken, toch? Nou, dat vind ik nog. Het is eventjes als reactie op Koonstra om hem wel te laten beseffen, want dat mist hij nog eventjes, wat het kost. Als je kijkt, voor Kolmerland is het €20.000. Als we een referendum voor de nieuwe grote gemeente gaan doen, dan zijn we denk ik €80.000 kwijt. Dan heb je nog 1 referendum, hè? We hadden even nog kosten. Nou, dan kijk boeren mij de droom helpen. Een referendum kan tussen de 23 cent en de €20 kosten per stem. Dus als je zegt van, je leeft voor mij met een bepaalde verkiezing, dan laat het wetterskip wijzen, of laat het provinciaal wijzen, dan kun je het al voor 23 cent aan. Maar het gaat er dus om het middel. Maar het middel moet wel heel goed dan hectare wijzen. Dus je moet met objectiviteit komen, je moet de burger dan goed onderbouwen materie aan, en dan pas kun je daar mee aan de gang. Maar wij vinden wel dat het een middel wijzen kan. Het probleem bij de referenda die wij landelijk houden, hebben we altijd dat gang over iets werd we eigenlijk helemaal niet van afwisten. En weet je eigenlijk kwalijk de vraag bedenken kon, weet je dan ik ja of nee?
geen sissekoen. Denk je dat dat probleem hem je lokaal net vaardocht? Nou, je hoeft net ja en nee, je kan ik meerdere antwoorden hebben. Dat is correct, hoe delen we dat in en hoe zetten we dat zelf? Het is dan wel aan ons natuurlijk als gemeente zijn om te zeggen van, hoe zetten we iets te delen, wat is uw vraag ernaar en waar broeken we het voor? Het is net zijn om te zeggen van, nou ja, je wil we die kleur, mogen we die kleur. Het gaat dan wel echt om iets wat voor de hele gemeenschap nog het eerst dan wichtig is. Hij is wel bevlijnd dat het uit leidt. Had er jou wel wat joegen? Nee, ik ben niet overtuigd. Maar ik heb wel respect voor zijn mening. Maar weet je, je vraag net, dat was wel een hele interessante van. Want inderdaad, we hebben vaak een referendum. Het is vaak heel behind, zeggen ze. Van ja of nee. Want ik stel je voor, heel aardig voorbeeld, de zondagopenstelling. Dan kun je ja of nee. Maar dan doe je eigenlijk de inwoners tekort. Want er zitten nog zo heel veel dingen tussen eigenlijk. Want dan heb je alleen maar de keuze ja en nee. En dat komt in een referendum komt er niet goed uit. Alleen nog om die reden al net waan. Maar dan kun je zeggen van, we gaan net voor het referendum, maar we gaan voor eventueel een enquête. Dat is eigenlijk het stukje van in de democratie en zijst. Je houdt het nog wel voort. Je houdt nog wel voort. Het hoeft je referendum te wezen. Nee, het is een onderdeel van. En wat ik krijg zijn, je moet het wel objectief deel zetten kunnen. En je moet net, want ik zal je ooit vertellen, van 1990 ben er maar 152 referenda in de heel Nederland geweest. Dus je kunt zien van die 400 gemeenten hoe vaak het broek wordt. Het moet wel een bepaalde dekking hebben. Zuinig mee omgaan. Dat is een feit. Nou, je wordt het net eens. Zitten hierachter. Oh, je kent eigenlijk zo naar bruiloften en partijen. En dan maak je jongen. Oh, Henk en Ingrid jerk hier al. Waar is die eerst? Oh, nou, zit het te schieten. Ja, was kort. De PvdA, wij zijn voor referendum. En ik denk, we praten hier inderdaad over een referendum in hele moeilijke, precaire kwesties. Daar maar wat voor inzetten. Wat ik hier net jer, en daar hoeven wij een voorstander van zijn. Kwesties als bij Tenaat, dat zijn kwesties. Het gaat net om een pak mogelijk om de prijs van, maar een kwestie als Tenaat. Daar maar van mij een referendum zetten. Ja, maar dan kan ik helpen als je er ook in. Dan kan ik helpen als beslissend is dat zo'n gemeente bepaalt dat er wel of net warm wordt. Klopt. Maar daar kan ik nog een antwoord op, Jan. Het is natuurlijk zo dat de oerhiet daarin inderdaad sturend is, maar we kunnen wel daarmee weer laten jaren. En dat geldt ook voor het omjouwingsproces. Ja, besluit er maar om. Wil je hem als burger meedoen in een omjouwingsproces? Wil je hem zelf binnen onder de tafel houden? Of kies je hem voor omdat wij dus daar helemaal verlos houden? En dat we dan vervolgens als de skeren komt dat net verhellen kan worden op bepaald fonds. Wij kiezen ervoor. Geen spiegeltjes en kraaltjes, we zijn het zien. Maar we willen wel mij altijd dus opleiden wordt in een omjouwingsproces. Daar moet een burger in een referendum wat dus betreft ook kiezen. Maar dan krijgt het altijd een karakter van wij horen een referendum, vinden je wel of net dat het altijd mooi waar wezen moet. Ik bedoel dat de uitslag is misschien heel nieuwsgierig, maar er is net iemand die zegt van nou ja, en dan gebeurt dat vervolgens. Dus je kan wel zeggen, wij hebben massaal zien dat er boord wordt bij Tenaat, maar ja. Ja, maar mensen moet toch gegeerd worden? Je wordt toch als burger... Maar dan is het dus net zozeer een referendum om te bepalen welke beslissing namen, maar om jaren te litten hoe het er in de regio tocht wordt. Ik denk wel dat je daar sturend op anticiperen kan. Ja, ik denk dat dat wel deze taak is. Nou, helder. Dank u wel. Johan komt er even bij, want ik ben bang dat ze die oorzaak de holle sjoggen. Wat vies je? Natuurlijk, wij zijn voor een referendum, maar wij willen een bindend referendum. En net om, zoals Grito zei, elk wezen was. En ik vind Tenaat, dat is... Vier is wel een belangrijk punt, misschien voor sommige mensen. Maar we kennen er als... We kennen er als gemeente, kunnen we nou zat wat ervoor gaan lezen, maar dat jouwt er zo niks. Dus daar hoeven we meer geen referendum te houden. Geef mij een grote uitgaven, bijvoorbeeld met 20 miljoen, met ergens heen. En dat zou er bijvoorbeeld, ik noem een voorbeeld, nou dat met naar Blijata. Nou vind ik dat een burger... Ja, 20 miljoen? Ja, ik noem maar wat. Ja, maar waarvoor dan? Nee, maar dan gaat het mij erom dat het... Nee, maar dat is yield... Wat voor de hele gemeente is, ja. En dat gaat op één punt, gaat het de gemeente in. Nou vind ik dat alle inwoners, dat met mij praten met je, en dat ze goede informatie krijgen, en als ze zeggen nee, dan doen we dat ook net. Vies Blij een goed voorbeeld? Ah jongen, maak het niks uit. Ja, maar, ik denk dat ik Holvert zijn hier, en dan vaar het plan Holvert aan Zeeber, dat... Ja, maar daar praten we hele weekend al over. Misschien willen ze wel een wellnesscentrum voor 20 miljoen in Blij. Je zegt het maar. 20 miljoen voor Blijheid, wordt even nog optikt. Ja. Stien er nog meer of net? Nee, en die gele kaarten worden ook net indeeld. Had ik dat lawaai stokje om een nacht meenamen?
Dit is een uitnodiging om straks nog eens te broeken. Nou, dat referendum, we moeten er dadelijk maar een referendum over houden dat er een referendum komen moet. Maar je bent de meningen wat verdeeld, zo vol is wel duidelijk. Zullen we het eens even hebben over de toeristenbelasting? Ik altijd leuk. Want wij moeten hier al je belasting betalen. Maar let al die mensen die hier komen op vakantie en niet van hoe, weet ik veel wat, weet je maar dat is wat mij betaal je. Partij van de Arbeid en wat een partij wil je graag gaan? Griete Skaarstal en Alex Hazelaar. Nou. Vindt het een goed idee, Griete Skaarstal van de Partij van de Arbeid, dat er toeristenbelasting omheen gaat? Nee. Want? Omdat ik vind dat voor lietse inkomens dat het ook betaalbaar met Bleuw en dat we daarmee onze regio ook onder deze groep mensen mooi laten zien. Wat vindt de partij? Klein beetje omhoog. Het is nu 1%, ik vind 1,2%, dat moet wel kunnen. Beetje zuinig, hè? Maar dan is het net even ietsje meer. Maar waarom had het dan wel een beetje omheen? Had het dan in yield net in je valuut maakt? Omdat je op die manier volgens mij ook iets kunt afdwingen. Als je zegt dat je dat geld op die manier oormerkt en dat het ook weer terug moet vloeien voor toerisme, dan is het een hele mooie manier om een budget op te bouwen om mooie dingen te kunnen doen. Ja, dus eigenlijk zeg je, er hoeft net zo volle yield naar toerisme, want die belasting hoeft er maar een heel iets beetje omheen. Nou, Amsterdam is 5%, dat is natuurlijk wel heel veel. En de meeste gemeenten zitten op 1%. Ik geloof dat, even kijken hoor, Dongeradeel ook 1% volgens mij. €1? €1. Per persoon per nacht? Ja. Koop je? Ja. Nou, dan ken ik wel een beetje meer omheen, als wat jou denkt. Ja, nou, ik had een tabel gezien van 1%. Schiermonnikoog doet volgens mij ook iets met entree. Als je met de boot aankomt, dan betaal je toeristenbelasting. Ameland heeft heel veel, 4%. Maar het gaat vooral even om het principe. Hè? Dat toeristen hierheen komen, die maken gebruik van verschennings. Die verschennings worden voor een pad betalen door de gemeente. De gemeente krijgt zijn yield voor een pad terug belasting te heffen op de eigen inwoners. Nou, laat die mensen die hier komen en daar vooral van profiteren, daarom mij betalen die. Dat is toch heel logisch? Ja, maar de gemeenschap krijgt toch ook kansen hier. Maar we kunnen recreatie, toerisme kunnen we ontwikkelen. Ik vind dat we aantrekkelijk moeten wezen en dat we net ik vind het een demotiveringsbeleid, zakje natuurlijk pakken. Ik ga hebben dat een stimuleringsbeleid en dat we het op mijn kant bij nationaal waarom verkeerd bij ons profileren kan het een anti-krimpmaatregel kan het wezen. Dit we maar sterk op elkaar zetten, let mensen hier maar komen. Ja, we zien in Amsterdam, daar werd ze net van gekkengiet meer werd ze met die toeristen heen matten. En ik begreep dat de toeristenbelasting heel hoog is. Dus dat het product dat je te bieden als regio maar mooi genoeg is, dan maakt het die belasting kennelijk niet uit. Ja, dan moeten we dat product nadenken. Hoe vies trouwens dat het product er hier uitziet, dat product toerisme? Het product toerisme, daar hebben we een unieke kans kunnen we daarin ontwikkelen en dat via de Del zetten nationaal. En dat het heel goed docht en het wordt heel druk, dan kan misschien die belasting wat omheen? Nou, voor mij nog steeds net, want er zijn mensen maar een liets inkomen. En als we toen een gezin hebben maar fjouwer, gemiddeld, dat we in 2 weken €56. Wat we naar €2 te gaan, dan wordt het in één keer dat 112. Oké, het gaat net omheen, het gaat een beetje omheen. Ja. Dat is het standpunt van Jim. Nou, dank u wel. Je mag gauw weer zitten. Ben er mensen achter mij die zeggen, ja, Pieter Braaksma. Ja, ik zou zeggen een kwartier waarin stoneerd zijn, dat kan net goed wezen. Mooi, dat is de best. Ja, dank je. Nee, nou, de toeristenbelasting is momenteel hier, wordt vastgesteld op €1. In Kalmeloon weer 25 cent. Dus dat gaat nu omheen. Maar misschien is er wel een mogelijkheid, hè, want Alex die zei het al, in Amsterdam en bij meer steden die door procenten. En dat zou misschien net iets verkeerd zijn, want je bent een bed and breakfast waar je €150 betaal je. Daar sliep je dus voor €1 toeristenbelasting. En als je in een camper bent of in een tentje, dan betaal je dat dek. Dus misschien zo'n percentage dan wel nieuwsgierig werden om dat te onderzoeken. Tenminste had ik bij de ambtenaars om dat eens te beschermen. Dan zou je misschien op 30 cent komen als je in een tentje bezig staat lezen en zit je bij Van der Gang wat duurder. Nou, dat betekent wat meer. Nou zei hij, we hadden dat bij de ambtenaarsdeellijn, maar de listloeker van de gemeentebelangen had het net bij de ambtenaarsdeellijn, dat we daar geen misbegrip op krijgen. Maar de wethouder op dit moment nog van Dongeradeel had dat. Ja. Nee, dat is helder. Want je had 2 petten op, hè, maar je zit je nou als listloeker zelf. Ja. Maar ja, dat is natuurlijk wel logisch, hè, want je zegt van elk die keer overnacht het betelt het in €1, dan is dat ik voor dat in je persoon standje wat je op een stadscamping zit. En dat is ik voor een hele dure overnachting in een hotel. En dan denk ik van, eerlijk delen, PvdA, dat deze differentiatie is misschien toch wel, hè? Zwaarste lasten, sterkste schouders. Nou, ik kan me goed vinden in een eventueel onderzoek wat de heer Braaksma hiervoor. Ja, dan scoren we toch alweer wat op en komen we toch heel wat dichterbij. Ja. Nou ja, dit soort jongen, die ben voor de helderheid. En dat je dichterbij komen, dat is altijd mooi mijn naam. 1,2%. Nou ja,
misschien krijgt hij zin wel, ik zou het net weten. De vierde stelling van de jongen, die we het even over had zullen. Daarbij gaat het over energie. Nou ja, de naad is al even neemt. We weten al hier hoe het in Greenslaan op het heden om en tak gaat. En er moet wat gebeuren. Dus daarom zou ik hier naar voren gaan willen van Sin Jouke Douwe de Vries. En Pieter Braaksma, die is hier al, dus ik kan mooi weer weer omkomen. En de formuleerde stelling is, in de gemeente wordt alleen nog gasvrij bouwd. In de gemeente wordt alleen nog gasvrij bouwd. Maar voordat we daarover discussiëren, maar we eerst even helderheid houden hoe de regel. En dan zou ik toch als eerste, ja misschien ten onrechte weet ik niet, maar even naar de zaakkundige wethouder. Ja, dat weet ik, maar dan mag nou die orenpet even over als ik deze vraag stel. Nee, wat ik begrepen heb, is dat ontnota wie het verplicht dat je naar je huis bouwt, dat er dan een gasleiding inkomen moest, een gasmeter in. En die verplichting is er aangang. Maar is dat hetzelfde als dat huizen gasvrij worden moet? Nou, voor u zal. Ik denk dat... maar is dat een wettelijke regeling? Er wordt in de zaal wordt knikt. Toch mensen die haar zelf nog zaakkundiger achtje. Ja, dat zou best kunnen. Daar had ik me net in verdiept. Zo goed ik weet is per 1 juli tot 1 juli weer een verplichting. Dan moest nu een gas. Oh, sluiting dan. Wat komt het aan? En daarna is het vrij. Dus je kunt, indien het mogelijk is, of het onmogelijk is eigenlijk, dan moet je nog dat tasten in. Moeten we zo gauw mogelijk van gas hoor? Ja. Maar dat met een verplichting dat Nijenhoezen geen gasaansluiting meer hebben? Nou, wij gaan zijn van dat zullen we heel graag willen. Maar ja, net als u kennen het gewoon nog net. Net in alle gevallen. En dat er dan een stelling staat van ja, het moet in alle gevallen met het gasvrij wezen. Ik denk dat je dat nog net dwang kennen. En daarom hebben wij zijn van wij zijn daar op het zin, maar wij zullen het heel graag willen en op hele korte termijn. Alleen dan zul je dus een aantal maatregelen nemen moeten de komende tijd om dat in gang te zetten. Want er wordt nog een heel beetje met dwarsem opwekt. En ja, als je zegt van geen gas, wat wordt het dan? Elektriciteit, want dat is wat mensen doen. En als je dat ook van het net beloeken, een heel soort van elektriciteit op het net, wordt gewoon nog mooi gas en mooi kolen zelfs opwekt. Dus indirect maakt het er dan niet uit? Nou, wij willen dus heel graag dat het dwarsem opwekt wordt. En dan zeggen wij zo gauw mogelijk die energietransitie eruit. Maar dan kun je het ook rustig stellen dat je van het gas af kan. Ik moet hier mensen gas borgen. Dan zou ik zeggen, dan mag ik zeggen, nee, geen huizen meer aan gas. Want dan activeer je tenminste de warmtepompen en de zonnepanelen en er is een hele product onderwijs. En dat je toch staan liggen. Ja, dat hebben we ook net meer. Ja, ik vind dat zo mooi, hè? Want Braaksma die doet dat nou de laatste debat nog heel tijd. Hij kent zelfs mooi zonder microfoon. En dan spelen we er even op de man en dan komt er even bij mij en dan zwaait er van je borrelt er van Jen Gaas. Ja, kom op, dat krijgt wel haar. Maar dat is en dat is. Nee, ik zeg dus van, dat is echt wat wij dus graag willen. Wij willen in die dat wij net meer gas winnen en zo min mogelijk. En we zullen dus echt zo gauw als mogelijk, nou de komende tijd, wil wij dus echt dat wij dus inzetten op dwarsem opwekken van energie. Alleen dat ik zeg ook naar mensen maar de snelle beurs. En dat mensen zeggen van, goh, en ik ben blij dat jou ook zeggen van, als het oors net kan. Dan maak je misschien dat nog even zin. Nou, dat is correct wat wij bedoelen. En wij zeggen van wij gaan voor dwarsem opwekken van energie. En dus ze volle mogelijk zelfverzinnend van huizen. Mooi wel. Ja, oors hoor ik dat ding net van. Dit is een beetje het signaal. Dat ik dit ding van die hoor, dan mij het wordt nemen. Ik denk net dat wij zo via uit college. Alleen ik wil graag van senjaren dat je hem daar wat duidelijker in bent. Want ik wil maar zeggen, je zegt de smalle beurs. Maar mensen met de smalle beurs die bouwen die naar je huizen net. En dat wij een nieuwe week kon lezen, dan mag je geen gas meer gaan willen. Dat bedoel ik. Ja, maar dat je nou ver naar je bouwt, je kan al je voorbeelden nemen van kwesties waar dat misschien wel onder waarde is. Ik ga correct heel duidelijk zijn, en daar ben ik heel duidelijk in West. Als zin staan wij voor dwarsem energieopwekking. En als je dus naar je bouwen, zullen we heel graag willen dat mensen dat dwarsem opwekken. Alleen nog op het moment dat er een kwestie speelt van nou, de luid een gasleiding en mensen hebben een snelle beurs, waar we echt dat niet dat waan kennen. Dus mijn oren worden, je moet er net voor en dadelijks als zeggen van het mat. We moeten zo gauw als mogelijk daarheen, maar altijd net in alle gevallen, en dat zijn je zelfs ook, ken dat. Nou had professor Dr. Arjan Lubach, u zal hier weten dat kernenergie de enige oplossing is. Had ik gelijk? Nee.
Kernenergie is net de enige oplossing. Hij had een heel mooi verhaal gehouden. Ik mag je graag naar Arjen Lubach zien. Maar het punt is even van ik denk dat wij maximaal een volle meer inzetten, maar het als in Duitsland. Als je dat in de oude jaren volle meer dienen als in Nederland. In Nederland wordt er maar een % opwekt door het bossen energiebron. En ik denk dat het heel goed is dat wij echt zorgen van hoe wij dat dwang kennen. Ik denk dat het heel goed is voor uw ondernemers. Ja, maar dat maak ik al, ja, maar dat wordt al in nog veel te lang. En in de tijd daarheen moet je dat overbreken met een relatief kleine vorm van energieopwekking. En dat is kernenergie. Nou, daar ben wij op het zien. Lijkt het Braaksma wat? De kernenergie? Nou, laten we eerlijk zijn. We gaan hier en die verzwaren voor 3% van onze energie in Nederland. En wij gebruiken daar volgens mij al een hele product kernenergie uit Frankrijk worden. Dat zit weg op aansluiten. Dus om nee te zeggen, maar volgens mij hebben we het net nodig. Als wij zeggen, ik ben 63 jaar. Ik kan me nog herinneren dat mijn baby en wij thuis eigenlijk hout stoken. Nu kwam het aan het recept en kooks, de briketten. En ik weer een uur of 12 van mij, toen kwam een gasleiding. Nou, dat was vrij uniek, wie nee. Nou, toen kwamen wij uit de koolmonoxide de mensen, dan konden we fatsoenlijk bij Beb eten. Maar als je ziet wat de stage omheen is, in 50 jaar tijd gaan we dit al maken. En daarom moet ik dat je meer zeggen, hé, waarom met gas, want je bent geen gasborden. Dus dan krijg je er iets naar je ding. Dan komen ontwikkelproducten naar je ding aan. Jou die dan echt daar rond. Want wij lezen je dan de grens van die mooi al gas en die net. Het gaat net alleen maar de smelle beurs. Het leuke van een andere partij is dat die over haar eigen standpunten gaan en wat ze daarvan zeggen. Dat kan je het net mee eens wezen. Maar ik wil wel even wat nijs nemen. Wat wij heel graag willen. Ik ga onjong van wij zullen heel graag willen dat er een fonds komt. Waarin je dus dan yield starten, waar mensen een gebruik van mij kennen. Het is een soort revolving fund wezen, wat geld waarin weer waarom komt. Dat mensen dus. Haha, ho, ik ken hem nog net. De gele kaart. Ja. Nou, Samal hoeft het nog, ik ben net doof. Hazelaar van de Warrenpartij, is het maar. Het gaat helemaal de verkeerde kant op, wat mij betreft, deze discussie. Natuurlijk moeten we zo snel mogelijk van het gas af. Maar wat je vooral merkt als je zo'n discussie voert, dan is het net alsof dat iets verschrikkelijks is. Alsof we van het gas af de rampen over ons uitgestort worden. Weet je wat jou jet had? Dat had ik net jet, hè? Ik vind niet dat er op dit moment voldoende wordt geappelleerd aan dat van het gas af dus fantastisch is. Dat dat dus kan en dat dat dus heel belangrijk is, dat is tegelijkertijd fantastisch. Dit wie die in de volzin. Heel graag. Ja, zo streng wil ik niet weten. Meidje je punt, maar wel even krachtig. Het kost geen geld. Het kost de burger geen geld. Het moet zo dus ook geen fonds. Het moet zo ingericht worden, en dat is het nieuwste plan, is dat als je je huis energie-neutraal wil maken, dat je dat geld van de bank krijgt, dat je daarmee energie bespaart, dat je energierekening lager wordt en het verschil, dat is precies het wat je de bank moet betalen. Dus het kost je niks. Mooi, nou, dat is een mooie oplossing. Dank u wel. Jij ook hier kaart, het is voorbij. Nou, nee, daar hoeft de stoel net vooral, maar... Nee, maar volgens mij is Alex in de war, want het gaat over nijbouw. En we hadden het over isoleren en huizen, bestaande huizen vrij maken. Het gaat erom bij nijbouw. En dan maar we zeggen, probeer daar zetten we weer in een compromis. Ja goed, het ging hier ook wel even om een beetje verder. En hij zei van, je moet dat net een negatief benaderen. Want het kan ik een feestje wezen en het kan mooi wezen. Als je daar een soort uitdaging in zocht om dat in je gemeente misschien een beetje bovengemiddeld weer te maken. Nou, dat spreekt hij wel rond in. Ja, precies. En daar wie ik direct maar begon, dat ik zei van het zou mooi wezen als we daar maar dat wij een fonds creëren konden. En maar dit soort initiatieven gewoon betalen worden kunnen. En dan wordt het in die een feestje. En dan zorg ik ervoor dat we zo gauw als mogelijk zelfverzekerd worden. Want dat is het punt. We moeten net alleen van de gasaansluitingen en van het gas, we moeten zien dat wij de huizen zelfverzekerd maken. Mooi opslag, mooi energiebesparing, isolatie en mooi wien en alles wat we maar bedenken kunnen om dat te doen. Zinnen net te vieren. Nou ja, ik krijg het idee dat hoe langer je hem steent, hoe meer je hem mijn weer in worden. Ja, maar volgens mij leven wij net zoveel uurlijker op dit moment. Dat is echt helemaal geen probleem. Hij zat de donder alleen maar Tadian. Oh, de vriend maar toch even niet in denkt Tadian?
Dat er het meer zie je. Ja, dat zullen ja. Nou, man, ga maar gauw zitten, want er ben misschien ik wel oren. Ja, er zit hier rustig op zijn beurt te wachten. Die denkt, ik zet mijn gele kaart net in. Nou, dat hoeft ik niet. Dat krijgt vanzelf een beurt. Nou, zo is het dus. ELP die is ik van mening hè, dat we hier draaien heel hier, dan staan we waarschijnlijk weer met de volgende gemeenteraadsverkiezingen. Dan zitten we dan gewoon met z'n allen aan gas, hè, want zo snel kennen we net. Maar wat voor u is belangrijk is eigenlijk een ding. De nieuwe infra, daar hebben we het correct over, van nieuwe huizen. Wij zouden eigenlijk wel graag willen dat de infra er wel komt. Dat er geen gas meer opkomt, dat is natuurlijk al ver besteld terug Den Haag. Maar de infra moet er wel komen, want we hebben alleen maar zonnepanelen en we dit en miemoensjes en oh ja leuk. Maar dat moet dan een keer opvangen worden. En dat kennen we dan net, dus er wordt aan zijn waterstof van maken. En die technologie die lijkt al heel dicht dat het eigenlijk werkelijkheid wordt. Dan kun je met dezelfde cv die we nu hebben, oorsproeien erin, dan hebben we lekkere warmte en dan CO2-neutraal. Nou, zo. Ik hier door professor Dr. Talsma hier, maar die weet precies hoe dat komt alweer. Nou, ik vind het jammer dat Johan al zo ver zit op die waterstof. Want volgens mij ben er veel meer mogelijkheden. Dan kom ik de hele andere dingen aan. En dan denk ik, waarom zou je nou een stelsel lezen? Omdat misschien waterstof komt. Een leidingje, dan leidt het er maar vast. En dat er dan wat er terug in de maat, wel letter wel wat er terug in komt. Het kost het eerst extra, Braaksma. En als je letter... kom op. Gratis dit leidingje even lezen vandaag. Nee, maar Pieter, dan wist wel hoe dat zit. Het zit er nou ook bij een emmeluster. Als je letter als de huishoudens letter alsnog beslissen willen om alsnog een waterstof te hebben, dan zullen de dikken weer iepen maken, ga je dubbele kosten. Nou leidt het iepen. Jawel, maar je hebt geen waterstof nodig als je nou al over oplossingen in huizen. Er bent al genoeg huizen die zonder waterstof zijn, maar warmtepomp en... Ja, maar dus hebben we je heel door te praten. Je moet maar net te pletten, je tussen niet. Maar luister, we kunnen dus al even een illusie voorhouden. Van de week hebben we overveel in Drenthe, er wordt gewoon weer pompt, we houden gewoon gas. Dus ik bedoel maar even te zeggen, wie moeten dan wel zien die mensen die nog zo lang aan het gas blijven. En dan wil ik echt dat die oude mensen ook alsnog letterlijk zeggen kunnen, wij willen ook waterstof hebben. Dan kan het gewoon tot hetzelfde leidingje, helemaal geen probleem. Nou, oké. Mooi. Nou, het is een handelsman en toen hij dus zei van dat hoeft neer te kosten, toen dacht ik, hij had nog wat van die warmtepompen lezen. En die gooit er even de handel in. Oh, die was net haar. Ja, FNP wil ik nog even wat zitten. Ja, we hadden een energietransitie. Wij als FNP hebben in ons programma, wij zeggen van, wij beginnen bij mij eerst eens dichtbij. Dus eerst de huizen, de skills, zeg maar. Nou, dat moet eerst zo goed mogelijk isoleerd worden, haar plus. Nou, zien hoe dat ook gewoon. Maar wat willen wij? Wij willen een energieduurzaamheidsfonds. En die willen we in ieder geval van de yielden, die eventuele yielden, die opbrengst van de Eneco-aandelen, die willen we daarin zetten. Waarom? Komt uit energie. En we willen ook weer waarom je aan de burger in energie. Zo. En maar dat komt dus van gas. Nou ja, dat is wel gasgeld, dat is correct. Maar dat hebben we dus, zeg maar, de laatste 40, 50 jaar gebruikt. We vermarken dat nou en dan zeggen we van, zet het weer waarom in het doorzaamheid. Ik heb er net nog wel wat bij, waar je nou het toch zit. Bij wil je? Nou ja, ze gaat erover dat er bij Ten Aard wel wat zit. Ja, klopt. Nou, daar ben we in ieder geval zien. Je wilt wel uit aan de inkomsten, maar... Nee, ik ga net door inkomsten, we gaan door die aandelen. En die aandelen die hadden gemeenten zijn van die verkeer we. Nou ja, en laten we daar in ieder geval aan de doorzaamheidsslag direct mee doen. Als het gas in het west hier, dan wie er net zo vol of tjin is, goed wel? Oud. Ja, daarom. Oh, je zit alweer in achter me. Nou ja, we kennen de illusie ten naad, hebben we vast ook wel bij, Helje. Dat wordt gewoon behoord, ja. Dat weet ik zeker. Dat gaat gewoon trouw. Maar we moeten zorgen dat we voor aan tafel zitten. Dat we het beste voor onze provincie, voor onze gemeente eruit helpen. Dat is helder. Lid ze dan maar boren? Dat wil ik nou even zeggen. Boren doen ze toch. Dan kunnen we net zien houden. We kunnen al Europa. We cateringen onder hekken en we doen dit, we doen dat. Nou, als toch mij, dus dat helpt wel. Maar, ja, maar ik wil net mij doen, want ik wil heel graag nog gas broeken. Oké, ja, het is niet flauw. Maar door mij is eigenlijk wel simpel, want ik naar de laatste stelling van het schoft. Bloot ik gezellig bij. Dan mij is er even helemaal uit in comfortzone, wat mij onbelangrijk. En Luwe Sietsma komt er ook bij. We lukken wat we hier kwalijk nog jet. Wat denk je, laat ze maar wat gebeuren? Wij worden toch wel de grutste. Nee, dat zie ik net. Oh. Sarokant ben ik net. Nee, maar je had net het idee van, er wordt van alles, Rob, daar wil ik wat op zitten. Nee, op dit moment net. Ik bedoel, dat komt wel. De bescheidenheid, dat zie het jou. Klopt. Ja. Nou, de stelling dat wij het met deze beide mannen nog hebben willen, dat is de gemeente moet de komst van een koffieshop mogelijk maken. De gemeente moet de komst van een koffieshop mogelijk maken. Ben je een roker? Nee. Is je een roker?
Ik heb vroeger ook dus een politie, maar nou net meer. Nee. Maar nou, het politieke antwoord, moet er een koffieshop komen? De koffieshop komen, maar we natuurlijk eerst weten dat de vraag niet is. Maar wij willen graag de nuloptie bespreekbaar maken. Nou is gewoon helemaal niks bespreekbaar. Maar we moeten natuurlijk wel zien van, de vraag, er is vraag. Ja, de nuloptie bespreekbaar, maar dat kan je niks killen. Vind je hem dat er eigenlijk in elk geval de kans wezen, maar dat een ondernemer dat zit en zegt dat je in een koffieshop komt? Ik als ondernemer zei dat ja. Mooi. Nou, dan mag net meer zeuren hoe dat nuloptie of zo. Maar Jim Wollewol, wat vind je Jim? Wij binnen het Sjen. Ja, wij binnen het Sjen. Ik zit zelf in het onderwijs in elke jaar dan hebben we... Dan ben we bezig met de band om voorlichting Jan, gezond eten, kraanwaterdagen, fruitdagen, neem maar op. De gezondheid die we convenanten we tekenen en dan geven we hier in Dokkum een koffieshop beginnen. En dat vind ik een slecht teken echt voor de jeugd. Ja, het hoeft net per vast in Dokkum, maar het gaat even om de gemeente. Wat weer dit nou van gerop en geraas? Ik moet er op reageren. 3 of 4 vergaderingen hier de fractie van Dokkum, het CDA, hier van de kopstukken. Dongeredeel, ja. Ja, Dongeredeel. Die zijn van, we moeten ons eigen sluiten, we moeten er trouwens niet op mij praten, want het is niet met Sjen te houden. Dus ik vond het wel heel wonderlijk dat de voort zei nee, want toen had ze min en meer om bewollen wil praten erover. Ja, maar dat wie een van de soldaten en Jo ben de baas en Jo zit van gebeurt net. En wij hebben een verkiezingsprogramma en daar staat het duidelijk in. Ja, dus wij een beetje... Het draait nog wel eens wat zeker. Het draait nog wel eens wat bij het CDA, dus... Nee, maar we moeten er net alleen nog een grap komen, want dit is een belangrijke zaak. En dat vind ik Jim als gezinspartij. Eigenlijk jerkt mensen die ervoor binnen zitten, doch het nou maar wol. Ik al ben je eigenlijk op het broeken van die middelen Sjen, maar dan heb je er zicht op, dan kun je het controleren. Ja. En nou gebeurt het, ja, stiekem. Ja, en het is nog stiekem. De zaak is gewoon, het klopt net voor die koffieshop. Aan de voorkant, dan wil het prima regelen. Mensen de betalen en BTW en belasting. En het komt stiekem om de achterkant binnen. En daar gaat het dus verkeerd. Dan krijg je een apart circuit binnen. Ik een criminele circuit. Jongen, even het saai zoals jongen. 18, 19 miljoen gaat er in Brabant om. De burgemeesters die binnen, die niet alleen oor wiet, maar ook oor pillen. Die bent ten einde riet hoe het circuit gaat. Dus ja, dat achterdoorbeleid, dat is een oor verhaal. Daar moet je dan misschien met Siebrand nog maar eens even op bellen, want die kende mij wat ontwaan. Ik denk als hier iets dwaan was, dan maar de hele wetgeving oors, maar met deze wetgeving nee. Maar je bent net gevoelig voor dat argument van, als we in een koffieshop hebben, of 12 mei, kent wat schillen, maar dan hebben we de taffershop op, dan weten we wat er gebeurt. Ja, en dat is een illusie. Het blijkt gewoon echt uit de praktijk dat er altijd een waas van achterdoor criminaliteit ontstaat. En dat gebeurt net bij die mensen die dat stiekem wij uit de auto raamke je dan gebeurt dat al je net. Ja, maar laten wij dat nou tasten als vergunning zijnde. En mag de gemeente dat willen? Ik vind dat nee. Nee, dat is helder. Je moet de eigen sluiten, heer Sietsma. Want we hebben van de week een squallendebat en waar het zelfs dat de leerlingen al doen, dat zelfs in Sjerken wordt al dealt. Zo 4 baby in Nederland al. Nou, hey, ho. Nee. Ja, en zo slim is het al. En het is ook als ik eens zeg van, of het via de dealer, zo noem ik het maar, want het is dan illegaal via een dealer, extra strafbaar. Maar diezelfde dealer die komt mij een kofferke. En onze jeugd die wil wiet hebben, en wat krijgen ze mij? Dit feestspeeltje, maar je ook één proberen, want dat is lekker. En de volgende keer wil ze meer. En dan hoeven ze die wiet niet meer. Als ze alleen nog wiet krijgen kunnen, op verdoen van een ID-kaart, dan is er helemaal niks te redden en dan heb je het probleem in de macht. Ik denk dat het een illusie is. Nee, ik denk dat het een grote illusie is, want als je denkt van, nou, er wordt die wiet weer teelt. Nou, ik ga vroeger hier in Dokkum op squallen zitten, 40 jaar alleen. Ja, ik zit op de paarboom. Nee, doe ik. En toen gebeurde het echt al. Dus het is van alle 10. Alleen de matten wij dat... praat van jezelf. Toen gebeurde het echt al. Dus het is niet alleen van deze tijd, het is van alle 10 gebeurt het al. Moeten wij dat als gemeente reguleren? Antwoord weer nee, maar bij die krijg ik het idee...
dat je net over Dokkum en Noord-Friesland praten, maar over Sodom en Gomorra. Nee, we moeten het is een maatschappelijk probleem. En daarom zeiden wij van, wij willen graag een koffieshop, mits daar behoefte aan is, maar tot 18 worden. Maar we willen zero tolerance op harddrugs, want daar ben we absoluut poer op zin. En dan moeten we het eigen net sluiten. Het is een dat is naïef. Ja, dat is naïef. Dat is naïef, want dat lijntje tussen soft en hard, wat nou als softdrug verkocht wordt, dat ben eigenlijk al harddrugs. Als Tjos naar de verslavende stof die erin zit en de vergelijkt het met cyanidin. Ik ken een man die had een koffieshop en hij leerde met hem praten west. Die had een klant, denk ik. Nee, ik ben geen klant. Maar die man, die man die had gewoon 50 klanten. Altijd weer. En hij zei dat net van, er zijn 7 die per jaar of wat. Nee, er zijn mensen die broeken het altijd. Er zijn mensen die broeken het omdat ze reuma hebben. Er zijn mensen die broeken het omdat ze er rustiger van worden. Die hebben ADHD, die wil die rotpelen net hebben, die broeken dat. Ik vind gewoon dat die mensen met de mogelijkheid krijgen om dat te helpen. En willen jou ben van de dag sturen? De gele kaart. Ja, bij deze. Ik ben het heel stuk van zaak. Ben het mij... De jager van de ChristenUnie, hij had er net zo vol antwoord geweest, daarom zit ik er even bij. Met alles maar eens, maar op dit stuk van zaak ben we het totaal oneens. Wie wil de jeugd van de drank houden, wie wil de jeugd van drugs houden en gewoon van drogen. Ja, aan de ene kant timmeren we de winkel hartstikke dicht. Aan de voorkant en achterkant zijn we erdoor wagen weer hier hem terug. Dit soort dingen te stimuleren. Ik vind net dat dat een taak van de overheid is om de jeugd de mogelijkheid te aan om daar een broek van te maken. Dan moet ze het maar stiekem dwaan op plakken bij wat ik geen tafelshop op Nee, helemaal. Nee, er moet volle meer een folie achter neer. Het oerenbroek, dat weet ik wel. Je komt het oeren nergens het zien. Op een gegeven moment ga ik het zelf gewoon ondervoeren. Ja, nee, die plak. Dat je naar huis fietsen en dan op een gegeven moment show je daar gewoon jeugd, show je de dieren. Er komt een auto aanrijden, de rutje gaat die hebben, er wordt een spul wat roeien, wordt betalen en gaat weer voort. Ja. Maar het is net een illusie dat je zit van wij schreeuwen op dat we dat hier net willen. Dat het dan ik net gebeurt? Nee, maar het volle meer handhouden. Wij hebben altijd in dak om tas in willen, maar dan werden we dan net in kolom. En we hebben dan net in hol. Ik kan je wat vertellen, het wordt in jouw tas in. En er zijn documenters die er wel eens komen. Ja, dat ben ik helemaal eens. Maar hier, wij hebben altijd een drempel om daar te komen. Natuurlijk, het komt direct binnen. En dan denk ik van, de volle meer achter ons zitten. Ik kom hier weer even, want we hebben die mensen in de zaal net. Nou ja, daarom wat ik zo vernuiverend vind, het CDA landelijk, die is al maar bezig met proeven. Hè? En dat pakt op sommige gemeentes hartstikke naar best uit. Dan kunnen ze maar die proeven, maar dat geld wat de binnenkap kunnen ze weer in de meerschap steken. Dus het is 2 keer. Er wordt BTW betalen, er wordt legaal wordt het naar de meesten tappen, want Jim praat al maar hoe jeugd. Maar dan ben ik er nog meestal 50 plus, 60, 80 die ik wiet roken. En een tevreden roker is geen onruststoker. Ja. En dat moet ik maar even zeggen. Ja. Ik zelf vind dat het systeem, maar de huidige wetgeving is absoluut net goed. Het komt crimineel binnen en het wordt gewoon maar BTW verkocht. Ik denk dat de politici in Den Haag en zelfs Europees eens een keer onderslag moeten om dit te reguleren, maar net op deze manier. Ik zou zeggen, bel je Siebrand even, want het is nou skoft. 20 minuten, gaan we even skoft, even pisje, even smoken misschien, kopje koffie drinken. Oh, wacht even. Het is haast skoft. Nou. Braaksma mij nog even het laatste woord voor het skoft haar. Nou, ik zit te praktiseren en Joost zei het is een achterdoor en goed regelen. Maar ik begrijp als dat goed regelen wordt, dan ben je voor. Nee, ja, maar je krijgt... Nee, dan nog net. Nee, dan nog net. Kleer. Kofje. Dat kent trouwens daarachter, maar dat ken ik hier voor. Dus plak er nog.
ziekje mast is doen, hè? Nou, maar dan was geen. Hallo. Laat je even koffie drinken. Zie je het? Zie je het, buurman? Dat ben ik wel uit. Allemaal een foto van dit hier nog, maar hij weet van
René Koster. Ja, ik vind Oh, wel wat mooi. Ja, ik vind het. Ja, ik ben benieuwd om dat Nee, te maar doen. dat is hartstikke goed. Het is het idee om er een beetje wat gong in te krijgen, wat kracht. Ja. Ik vind het geweldig. Ik zit echt... Als de opslag slagen is, dan ben ik, of de opzet slagen is, ben ik dus. Ja. Dit is roos. Nog 2 minuten, meisken. Nog 2 minuten. Dus wat eerst in de roef komt, had kans van plak. Nog meer. Nou, stop weer even tiert hoor. De heer Hazelaar is ik onderwijs. Ja, daar komt er al om. En de rest ik. Wil ik even weten hoe het zit met voetballen of kent je hem niks killen? Nee, net zitten? Want wel wissen? Ja? Nou, ik weet net als het witte was, hè? Na 4 minuten stier Nederland met 2-0 achter. Met beide poorten op de groen. Maar ja, we horen het België-scenario even aan. Die stieren niks aan maar met 2-0 voor. Ben je er al je weg? Goejoen bij de tweede helte van deze mooie pot, zoek ze willen. Mooi dan er weer bij binnen, zie ik je gauw het laatste plakje op. Want het idee wie om 1 uur of 10 de boel vol uit te ronden. En dat kan natuurlijk alleen maar we op die beginnen.
We hadden nog een tal stellingen en ik wil dadelijk ook nog een paar orenzaken met deze list Lucas Bedel. Even rustig, jongelui. Maar de flesjes wetter van de heren en dames politici, die zijn haast leeg. Dus als de catering je van wat wetter tafvoers waar je kent, dan zouden ze dat graag willen. Dat is even een dienstmededeling tussendoor. En verder, dat vond ik wel, dat mag ik even vertellen. Want ik helde, je kreeg een bakje koffie en dan kwam een mevrouw en die lutst me even onder de arm. En ze zei, ik zie het thuis van de televisie. En ik moest oppassen. En ik zeg naar je debat. En toen kwam mijn ben, kreeg wat jij er thuis dat ze van doel weer. En toen zei ik, nou maar je met maar roer nemen, want ik wil er even heen. Ik wil er even bij wezen. Nou, wat een mooi compliment, hè? Ik weet net hoe vaak had die politici dat jet had, maar dat is toch maar even mooi, hè? Nou ja, fijn. Mooi dat die mevrouw er ik bij is. Mooi dat Jimmer gewoon ik al even bij binnen. En ik voor de dames en heren thuis nog even het rietje bedel, want die weten misschien net omdat ze letter inschakelen binnen wat Wano is. Johan Talsma, geen even steen. Ja, dit is Johan Talsma en hij is listloeker van de ELP. Je maar waar zitten. Ja, dat denk ik mij voort weer optreden, maar is net. Zij is net. Griete Skaarstal, listloeker van de Partij van de Arbeid. Dat is Griete. En dan heb ik nog Jouke Douwe de Vries van Zin. En dan heb ik nog van de ChristenUnie Klaas de Jager. Ja, ik bouw de spanning op. Je hem toch, hij weet net hoe die mooi is. Nee. Ja, nou, hoe zeiden we? Koonstra, hè? Ja, Koonstra. Ja, en het wie net Bart, maar Bert Koonstra van de FNP. Ja, klopt. Luwe Sietsma van het CDA. De man die ontnood zei dat het minste zijn had, maar waar je misschien wel de meeste stemmen krijgt. Het zou samen kennen. Je weet dat net. Maar nee, nou ja, we zullen het nog zeggen. Soms een soort woorden zei ik net altijd alles. Gemeentebelangen, Pieter Braaksma. Ik ben dat minder steeds maar meer stemmen. Nou, ik weet jou door die eerst maar even deel. Jelle Boerema van de VVD. En Alex Stazelaar van de Waddenpartij. Nou, ze zijn alweer weer van de partij en wij zetten nog even terug met uw stellings. En dan, dat is ik altijd wel leuk om dat er nog even bij te pakken. Ik wil je graag Jouke Douwe de Vries en Griete Skaarstal hebben. Die ook mooi in het midden staan. Ik wil wat rechts en wat links komt. Oké, rechts en links. Maar ja, voor de kijkers is het correct hoor, dus dat zei ik al, je weet niks. De stelling die ik aan je val is de volgende. Horecabedrijven beslissen zelfs wanneer ze dichtgaan. Horecabedrijven in deze gemeente beslissen zelfs wanneer ze dichtgaan. Jouke Douwe. Nou, wij vonden dat wel graag zien. En waarom? Wij zullen op oren plakken dat er al je proeven dienen worden. En ik op plakken werd het al heel lang. Wij zullen daar ook dat de oerlijst verminderen wordt. Dus wij zijn van ja, dat zou goed wezen om bijvoorbeeld een proef hier in wat is Friesland te doen. Om te zien dat dat hier ook van tussen doet. Dus net voor hem dadelijk invieren, maar eerst een proef. Wij zullen eerst een proef doen en dat zul ik op meerdere plakken. Kun je goed zien van hoe dat uitpakt. Want wat is Friesland is bij Grains net. Hè? En Grains heeft het al 30 hier en mooi een heel soort succes. En wij zullen wel heel graag dat eerst eens bezien willen. Maar we zijn van ja, zij is net voor het nee, het is zo'n initiatief. Laten we zien dat dat wat opsmiet. Zij de Partij van de Arbeid voor het nee? Nee, deels sluit ik me aan bij een onderzoek, want dat moet natuurlijk altijd. Echter, wij in eerste instantie zeggen, wij zijn toch wel voor het aankadering van de sluitingstijden. Stoelt op meerdere redenen daarvoor. Ik had toetst, bijvoorbeeld bij u in het dorp van Gohem dat nog eens ouders. Mensen die op route wezen zeggen, ja, het is nou om 2, 3, 4, 5 en tot 6 uur hebben les. Wij zoeken dat toch een vers tierstip en dan komt inderdaad wel iedereen dan waarschijnlijk op stritten. Ja, maar waarom moeten de tijden tot 's morgens bij tier terugrennen? Hè? Hoe zit het met veiligheid, de toename van de alcoholconsumpties? De leukste gasten bleven meestal net tot het laatste uur, dus ja. Ja, ik denk dat we een heel lang met elkaar mee kennen, want alcoholmisbruik bij wij natuurlijk ook het zin en wij willen natuurlijk ook, en ik denk dat daar ook trouwens de horeca zelfs ook een rol in had.
En ook, als je deze proef doet, en dat zul je ook in Grijnsland en in Grijnstad, dat ze zeiden van ja, daar had ik een heel goed doorbelierd, hiet het dan. Hè? Dus de meesten bij de door en die door een goede uitgeleide. En ik denk dat en ik ingeleide. En ik denk dat dat een hele goeie is. En wij denken van nou, zullen nou eens altijd hier wat opsmieten kind, want hele ploegen in één keer op stritten, ja, dat jou te hier nog wel eens wat oorlijst. Oh, ja, ho. Er wordt kabaal maken, net Safvolle, maar de gele kaart wordt u deelt. Jelle Boerema, zit het maar. Nou, ik wil toch wel eventjes reageren op Grieter Schaafstal. Want die zegt van, nou, die heeft toch wat moeite met gewoon dat je de openingstijden loshaalt. Maar ik denk dat het heel belangrijk is inderdaad, Jacques Douw gaf het ook al aan. Ten eerste inderdaad, dan komt niet iedereen gelijk op straat. Taxibedrijven kunnen al die bezoekers niet in één keer verwerken. En aan de andere kant is ook zo, weet je wat mevrouw Schaafstal geeft. Die legt heel erg de verantwoordelijkheid bij de horecaondernemers. Maar het is natuurlijk niet zo, als de ouders hebben daarin ook een belangrijke rol. Die kunnen ook afspraken met de kinderen maken dat ze om 2 uur thuis zijn in plaats van 5 uur. Dus wat dat betreft moet je niet de verantwoordelijkheid alleen bij de horecaondernemer leggen, maar ook heel nadrukkelijk bij de ouders. Ja, dan krijgt de ene joker een gele kaart van de andere joker. Dat mag net maler worden. Maar goed, zo werkt het systeem. Is het nou? Ik wil een beetje wat tafel. We hebben maar hoe de steden en zo. Maar we hebben 52 dorpen. Het dorpsleven, die heeft 1 of 2 keer in het jaar, soms 2 keer om het 2 jaar, hebben ze dorpfeesten. En het is heel wichtig dat mensen daar gewoon staren, gewoon een huis te kennen. Want als je om 2 uur 4 of 5.000 mensen, of hoeveel er ik maar binnen, in één keer als een steltje kaai naar boetes komen, het er nooit goed werkt. Plus, dat wij in de steden vinden, als je verspreiding hebt van de uitgaansgelegenheid, nou is van mensen en deurbeleid, moeten wachten tot het gebeurd is. Maar de eetgelegenheden, die moet je dus ook niet meer langer. Je kunt verspreiden dat het makkelijker afgevoerd wordt. Ik gewoon heel duidelijk, moeilijker is het net. Helder, ja, dan mag ik nou een frikandeltje speciaal krijgen. Hè? En als je al je dagen de kroeg uitmaakt, dan mag je heel lang wachten misschien daarop. Maar is het nou de taak van de gemeente om dat soort dingen te sturen? Mij net zitten van, ach, wij kennen dus als oergiet wel mee oren dingen dwaande houden. En hoe let dat een kroeg tegen die het lid alsjeblieft die ondernemer dat zelf bepalen? Nou ja, dat zeiden wij, zullen wij graag in een proef zien van hoe dat uitpakt. Ja, wat vind je hem? Even los van wat die proef opsmiet, maar wat is je uitgangspunt? Dus ja, als je daarvoor binnen, dan laat het echt heel duidelijk wijzen, dan denk je dat het wat opsmiet is. Dan ga ik zijn, op oren plakken en dat het wat opsmiet. In de zin van het zingen van oorlijst. En ik denk dat je daar goed naar zien moet. En de principiële vraag van, had een gemeente daarmee te bemoeien, hoe wordt die dan terug hier beantwoorden? Nou, nee dus, want als je lid dat vrij. En dan kun je dus echt besluiten trouwens om er dicht te gaan, hè, als eigenaar van zo'n horecagelegenheid. Want er wordt nou zo van, ja, het gaat tot de nacht en de morgen daar. Maar je kan ook zeggen, en dat zullen ze in Greens ook, dat ze zeggen van, nou, de gewoon kroegen gaan al dat dicht en de oren die ben langer riepen. Maar dat mij nou ik wel, toch? Ze zeggen toch net, Piet Prins, en hoe mag dat voor jou oren blinder? Ik zit er geen mees meer. Nee, maar er wordt dus wel een eindtijd doen en daar gaat het om. En als je die vrij laat, dan zul je dat er minder oerlijst is. Dat was toch wat meer sturen? Ja, zeker. Ik denk dat ik vanuit de expertise hierover mij kan discussiëren. Dat is vanuit de rol van de gezondheidszorg, van politie, van ambulance. Als je daar op het internet nog ziet, politie is net een absolute voorstander van het vrijlitten van het team van de horeca. Ten eerste, op een spoedeisende hulp komen de meest lastige gevallen om zo'n uur 's morgens komen die binnen. Omdat die ergens voor willen langs de kant van het dik. Omdat het onbeperkte consumptiemogelijkheden niet houdt. Kan ik langer trokken word ik oren de regeermiddelen worden daarbij inzet om het langer te kunnen volhouden. Vormt dus een gezondheidsrisico. En daarbij komt naast je had inderdaad over het probleem maar dat een soort mensen op stritten te lonen komen. Laten we maar toch eens even zien. Er zijn taxicentrales. Misschien ik je vroeger naar Belgium, naar het Hof van Holland, en weer een borrelbus. 3 uur je tegen die 11 jaar een week ongeveer 1000, een beetje afhankelijk van de route. Laten we op die manier, dan is het voor de jeugd echt mogelijk om voor een betaalbaar tarief bijvoorbeeld naar een oordwarp te. Dus ik denk dat er voor de werkgelegenheid ook nog een oplossing lijkt en een mogelijkheid. Dus ja, ik ben er wel nieuwsgierig naar om dat onderzoekje met ondernemers. Oké, dan moet er dus wat onderzocht worden. Zocht ik even een achterbeeld. Ja, dat bloot gewoon de hele jong staan, hè? Ja, ik hou wel een antwoord op. We hadden natuurlijk die regeltjes net zo Bob Tuttley, hè? Want we willen maar overal voorop rennen. We willen dit, we willen dat. Maar ook de horeca, die hebben we natuurlijk ook een beetje meer volgens Jan. En het is gewoon zo van... we hebben over de horeca, over de drankgebruik, dat het er al even van komt. Maar met 10% van alle drank wordt gekocht in de kroeg. Al die 90% is dus in de supermarkten, krijg je bier voor 8 euro, gaat hij maar. En dan komen ze als mooie kroeg in. Dus Maar is dat net zo omdat de trend
voor de jeugd is worden om 12 uur 's nachts nog een keer op paard dat er voordronken wordt en dat ze vervolgens dronken aankomen in de kroeg. En dat tijdens ze volle meer wordt consumeerd. Nou, als je smoordronken aan een kroeg komt, dan heb je daar een portier te staan en die zegt je kan beter op bed gaan. Dus die dronken meisjes die jou toe betuttelen, die komen net in een kroeg. Ja, maar daarom gaan sommige kroegen soms echt dicht. Hè? Ik bedoel, daar moet op tas worden. Die verantwoordelijkheid laten zich bij de kroegen. Als de kroegen tegen gaan, dat is een maatschappelijk probleem. We hebben het krijgt gewoon aan, daar hoeven we het naartoe te hebben. Het gaat er gewoon om. We leven in 24 uur economie. We moeten gewoon champagne we moeten het beste van mij zien. Het is net alleen de kroeg. Ik vind dat een supermarkt, die moet ik 24 uur niet maaien, als er dat wil. Er zijn mensen die in de nacht die werken bij Helm in de koekjes, die komen wat op verrek ballen vergeten. Nou, wat soort mooi dat er een nachtwinkel is, of nee? Ja. Nou, ik denk dat er andere ondernemers binnen die daarin springen, dan ja. Maar nou jij dat krijgt, en dat ga ik inderdaad juist was, dat eigenlijk, het gaat ik net eens meer zozeer om bier en bij festivals al helemaal wat meer. Want dan drinken die jongelui alleen nog maar wetter, want dat past het best in combinatie met pillen. Nou, we hint jij er al hoe sodom in Gomorra, maar hier ik nog nooit van jet. Dat klopt. Dus een groot tandnemend probleem, kost weinig, een soort plezier van meer mensen. Maar een heel erg gezondheidsrisico. En de jeugd werd echt net wijzer maar bezig binnen wijzer. Dus er werd jongsled net alleen nog maar een heel bot soep. Terug gewoon mensen, maar terug horen misschien alleen nog maar wetten dronken, maar ik naar wat op. Ja, klopt. Dus hoe ik een stringente eindtijd voor de horeca daar een probleem oplossen? Nee, ik denk dat dat in preventie en voorlichting zit. En daar luidt een schone taak voor u als gemeenschap. Om daar openheid en de horeca zelf, ja zeker. Ja. En het verantwoordelijkheidsgevoel van de horeca, hoe kost dat in wat is Friesland? Ja, dat is een lastige vraag. Dat kan ik net inschatten. Ik vind wel, wij gaan heel druk zijn. De horeca had daar ook een rol in en pakt die rol. En ik ga correct neemt het doorbeleid, zorg dat je mensen op een goede manier binnenkrijgen en op een goede manier weer voortgaan laten. En dan kan misschien een losse eindtijd helpen, maar dat met onderzoek dan eerst uitwijzen. Duidelijk. Ja, en dat viel zich voor het onderzoek. Zeker. En ik viel ervoor dat de heer Talsma de kroeg 24 uur niet meer krijgt. Dan ga ik met Talsma 24 uur in de kroeg zitten. Oh, was dit nog even... Kom er even bij. Ja, ik weet net wat je van vinden had, maar dan wordt graag een keer 24 uur met Talsma in de kroeg zitten. Als dat nog voor elkaar krijgt, dan maar we daar maar eens even maar zitten aan ook weer. En wat was die 24 uur dat waren? Ja, misschien dat we dan maar elkaar tot een oren gedachten kunnen komen. En dan moet dat derde hier nog even, want volgens mij kan het in een bepaalde gemeente kennen nog steeds, dus dan moeten we dat vreed maar in papier ook zeggen. Oké, nou. De details moeten we er via maar net bij hebben. Het is helder, althans van de mensen die we jet hebben, die zitten van nou een onderzoek zo wil wat wezen. Binnen nog horen mensen die haar over alcohol, horeca gelegenheden en nee, sluitingstieren uitlitten willen, dan net. Dan had je graag nou bij me de heer Alex Hazelaar van de Waddenpartij en van gemeentebelangen Pieter Braaksma. Want dan zitten we er eens even hoe ha. Hazelaar komt van Holvert, dus ja. Mooie aanleiding om daar even over Holvert om zee te praten. Dat is toch een van de majeure projecten die het komende wij is, waarvan in de begintocht waarvan nou dat wordt natuurlijk nooit wat, maar werd Staren gewoon hield hij het meer potjes van zitten van nou, er kan wel wat yield van us hinnen. Dus het zou samen wezen kennen dat dat al je trok in kan. Dat word ik er al. Ja, tuurlijk. Je zet een groepje mensen achter, van onderop zeggen ze dan. Maar deze drie mensen die letten net los en daar is een ambtenaar van u bij belutsen. Nou, die weet volgens mij net niet meer beter. Dus dit komt helemaal goed. Nou, als Holvert voor je hem dit graag keren, denk ik. Ja, ik denk dat ook. En ik kan me nog van herinneren, 5 jaar geleden, een van de eerste bijeenkomsten in het MFA, Multifunctioneel Centrum. En daar zaten 500 dorpelingen, wild enthousiast. En het is ook een heel goed plan, zeker nu deze 2 fasen, het is opgesplitst. Nu merk je ook dat het draagvlak alleen maar toeneemt. En dan heb ik het ook over het geld natuurlijk. En ik vind het niet meer dan normaal dat de gemeente... Ja, volgens mij heeft Pieter ook zoiets gezegd, iets van 1 miljoen per jaar, dan kom je op 4, 5 miljoen, zoiets. Ja, maar wacht, misschien heb ik toch een heel verkeerd idee van jou. Want ik denk van, deze man is voor de ecologie en die is voor het water en die is voor het stilte en die is voor de natuur. En nou komt er een heel ochtend met een grut hotel en van alles en nog wat. Dan word je dit toch helemaal net ha? Nee, want dat is het namelijk niet meer.
Als je nu kijkt naar de eerste fase van Holwert aan Zee, dan is het een zeer kleinschalige, zeer natuurvriendelijke. De Waddenvereniging staat er ook helemaal achter. Absoluut niet op massatoerisme gebaseerd. Er komen iets van 6 vakantiewoningen. Er komt een prachtig haventje. Er komt een vismigratie. Hè, dus in eerste instantie... Ja, allemaal van harte tot uw dienst, maar dat wordt het even. En dan zit ja, dit ken net uit. Er moet meer mensen komen, want oors gaat de boel op een fles. En dan moet toch even wat grutskaliger. We moeten dit even wat op. We zijn nog 1 keer begonnen, we kennen nog net meer waarom. Doen we niet mee. Dan maar op een fles. Dit maakt per vast liedskalig. Als deze 60 miljoen op tafel komt, dan gaat de eerste fase door. Punt. Die tweede fase... Dat is net punt. Dan is het een begin. Dat zeg je ook al duidelijk. En als je A zegt, dan ga je met de rest erop. Ja, want dan zeg je dat is een goed idee. Over een rondweg om Holwert heen. Dan ontlast je het dorp. En dan krijg je een prachtig mooi gebied waar de auto's net meer terugvluchten. Daar moet je altijd voor wezen. Daar zijn we ook voor. Maar je moet gewoon heel erg oppassen dat je er niet een trekpleister van maakt die je meer kwaad doet dan goed. Dat moet je, want dit gebied is niet maar je kent, op een gegeven moment zit je van Grienel jocht ervoor, we gaan ervoor en dan maximaal. En net zit je van, nou, Jel wij, nou, dit is wat normaal, we krimpen weer wat in. We willen het of we willen het net. Nee, dat vind ik echt een hele rare... Als je het eens bent met de eerste fase, zeg je daarmee niets over de tweede fase. Dan moet je eerst kijken hoe het gaat in die eerste fase. Daar staan wij volledig achter als Waddenpartij. En dan gaan we daarna kijken wat de mogelijkheden zijn om die tweede fase te realiseren. En daarbij zal, denk ik, in de eerste instantie de financiering van het grootste probleem zijn. Niet de ideeën, want die zijn er. Nee, maar hoi, nou ga je nou om een centen net mooi of is er eerder wat oors? Nee, puur... Er ben je dan geen terug in. Dat grote hotel ik? Nee, dat grote hotel niet. Nee. Dat zit al in de eerste fase trouwens. Nou. Dat is de wens van Pieter, maar dat is wat anders. In de tweede fase zit bijvoorbeeld wel dat we Dokkum weer bereikbaar wordt uit Holwert. Maar goede bodem. Is dat net bereikbaar nou dan? Nou, net met die goede bodem. Ja, en dat aspect van de tweede fase vinden we ook weer aantrekkelijk. Kleinschalig toerisme krijg je daarmee. Helemaal goed. Maar hij had het hier liedskalig en als het maar een beetje driegend uit de hand erin, nee, wat grutterskalen, dan willen de rem erop zetten. Ja. Daar ben je ook net zo van, hè, die rem. Nou, dat weet ik niet. Ik denk, die heel uit een plan. Deze man die gaat net van het grutskalige direct. Er wordt wel over 3000 berden praat. Daar wil hij snekkeling in bank voor. Maar dat vind ik aan de grutskalige kant, 3000 berden. Naast het gestal, daar ben ik helemaal met je eens. Maar de bedoeling is dat het door het gebied gaat. Het gebied wordt erin meenemen. En ik denk dat dat onder andere de kracht is van dit plan. Dit plan is alleen aan de economie. Dat is krijg ze met het Zuid-project. Dat is waar een economie en waar een ecologie. En dat speelt hier heel bot in. Ze nemen de ecologie hier heel bot in mee. En daar kennen het ook op centraal vlak. Voor ik bij Alex. We waren wat inhellen door de actualiteit, omdat dat extra yield in Den Haag niet beschikbaar stelt. Maar de stelling wie de gemeente geeft het uiterste ik financieel om Holwert aan Zee te realiseren. Ben jou ree om je als nieuwe gemeente Volslijn uit te rekken om het mogelijk te matchen? Ja, ten koste van? Wat verstoor je onder het uiterste? Nou, dat je belangrijke keuzes maatje waarbij zit van oren dingen die ik leuk vond, doen we net, omdat het dus heel wat wurdig is dat dit project slaagt. Nou, ik denk dat we sowieso, en dat had de dongerdeelse riet dat nota, en trouwens, verwetterdeel is ook een mooie jongenaam, dat we Holwert een Zee typen. Kalmelo en ik. Dus dan kun je zien hoe breed het is. Ja, daar ben je net zo thuis, maar daar had ik een gemeente hier. Net helemaal weer, maar ik wist net dat die mooie daar gewoon aan weer, maar ik in Anno krijgen we er type van. Alleen nog, nou, als maar de regeldeel die daar wezen is, en twee eigenlijk in één, minimaal 4 miljoen. Dus we moeten nog in wezen in onderhandeling binnen de anno wat pad men dan nog een keer uit die 20 krijgt. Nou, daar doen we iets best voor. Maar die andere 20 of minder, dat is voor anno en daar zitten wij ook in. Dus ik wil me zeggen, net zo dat alleen een half de zeetrol gaat en de rest net meer. Hij spreekt met mijn tong. Nou, daar moet ik gauw mee ophouden. Dus dan ben je met wel eens, dan maar we even zien dat je nog horen wat op zitten wil, dan kan de rest er zitten gaan. Jim dus? Ja, zei je dat. Boerema. Nou, ik denk dat Holwert aan Zee wel een unieke kans is voor de regio. Als je kijkt naar Noord-Friesland, van recreatie en toerisme is een hele belangrijke economische drager. Dat laat het rapport van de Friese Academie ook zien. Als je kijkt naar die Waddenkust, in vergelijking tot die Waddenkust bij Duitsland, er is daar eigenlijk weinig te beleven. Dus op zich denk ik dat het een hele goede ontwikkeling is. En u zei, moet de gemeente tot het uiterste gaan, is denk ik ook niet nodig. Een financiële bijdrage van de gemeente, cofinanciering is gewenst. Maar er zijn nog heel veel andere instanties zoals het Waddenfonds, het Droomfonds, Europese subsidies. Het Droomfonds? Ja, dat is een speciaal fonds. Dat klinkt ook heel mooi, maar dat is ook heel kansrijk.
En die levert ook bij aan Holwerd aan Zee. Dus het is zeker niet alleen maar gemeenten. Nee, integendeel, er zijn heel veel instanties die bijdragen aan Holwerd aan Zee. En dat maakt het juist sterk en kansrijk. Bert Koenstra. Ja, de FNP denkt dat de toerisme en recreatie dat kan een deal wijzen voor onze omjouwing. Er wordt 1,2 miljard jaarlijks in Friesland besteed aan in ieder geval uitgaven van toeristen. Als wij dat zien tot 15% van krijgen, is dat dan zodat je 120 miljoen of meer nog in kennen. En we denken dat Holwerd aan Zee een bijdrage aan leveren kan. We profileren dat ik zelf in ons verkiezingsprogramma ecologisch en duurzaam recreëren voor heel wichtig. Ik kan dit een onderdeel in wijden. Louis Sietsma, CDA. Zelfs in een project werd dat zo breed droegen is, echt door natuurorganisaties en door de provincie, maar echt tot Riek, zelf door Brussel, met het stiepen. En dit is de kans om hier in het noorden van Friesland en de gemeente een grote trekker te zetten. Dus en wij zijn hartstikke voor. Nou, waar ben ik dan om te roepen dat je er misschien niks in wijzen kennen? Elke keer ervoor, van links of rechts. Het verschil zit er dan misschien nog een beetje in hoeveel fases van dit plan willen we hebben en hoe grootschalig mij het uiteindelijk worden. Maar laten we eerst maar eens zien dat die eerste fase er komt. En het lijkt het, wat dat onbelangrijk, misschien de goede kant wel op te gaan. Holwerd aan Zee, daar wil ik het maar even dat allereerst bij litten. En nou Bert Koenstra en Louis Sietsma vrij hier te komen. Dus FNP en CDA. Nou, ik ben mooi tussen gezien. Ja, dit zijn eigenlijk wel een beetje de clubs die het eerst nou uitmeiden in deze regio. Want je zitten beide in alle colleges. Dus nee, ga ik het weer even net goed doen? Kom net. Oh, nou, ja. Maar je wilt het wel graag uitmeiden. Ja, maar ja, nee, hij gelijk. Dat is ik dat. Jim zit er al in. Ja, wij zitten erin. Jim maakt al het eerst uit. Nou ja, we doen mijn kwander. We doen als hier mijn kwander met de coalitie, maar ik zeker bij de oppositie. Want en dat is ook het wichtige van het politiek bedrijf. Je moet mijn kwander met het verhaal naar voren brengen kunnen. Nou gaat het heel vaak over de zorg. En bij gemeentelijk niveau, je had de zorg binnen al wat zorgtaken bijkwamen in de aanronde. Dus het is ik goed om te cheffen van hoe jouwt de gemeente het geld nou uit, als het om de zorg gaat. En ik had een stelling formuleerd de volgende: de gemeente jouwt om zorg net meer uit, als dat het van het Rijk krijgt. Dus de gemeente jouwt net meer om zorg uit, dan dat het ervoor van het Rijk krijgt. Nou, daar ben ik wel in. Ik bedoel, stel je voor, er is een gezin in november en die had zorg nodig. En dan moet de gemeente zeggen, ja, geld is op. Ken je net maatje. Mensen je altijd voor. Dus ik ben in deze stelling. En ik heel erg in deze stelling. Geld kan hier in net leiden wezen. Dan wil ik hem in mijn oors brengen van wie ben voor deze stelling en waarom ben we voor deze stelling. Je moet het sabbatje. Dat ik jou dus een opdracht. Normaliter had het 30 miljoen kosten. Het kost nu in principe, ze jou is dat 20 miljoen voor waarom, voor die taken. En wat gaat het dus kosten als overheid in gemeente 24 miljoen. 0,4 miljoen te kwaad. Dan vinden we van Den Haag met die 4 miljoen bijdrage. Krijgt ze bijvoorbeeld wat in Ljouwt gebeurt en in Almere gebeurt. Want oors zonder oren verschilling zonder te komen, het onder te lijnen hebben. En wat Sietsma zei van, er zal nimmer en nooit zal er een gezin of een band of wat dan ook zal tussen wal en skip belonen. Want daar hebben we gewoon de gemeentelijke taak voor en die pakken we op. Maar we vinden wel van, je wil dus mijn kwarting opzetelen, oké. Maar op het moment dat we dan te kwaad gaan, dan mag ik hoe de brein komen. Nee, maar je wordt even zeggen van meesten gaan altijd voor. En het voorbeeld wie even van in november komt die huishouding en het potje is leeg. Jo had dan nog een oorpotje? Dan hebben we altijd ergens een voorziening of wat dan ook. Dat mag je in ieder geval oppakken. Dat is jouw taak. Dat kun je het onderuit. Maar dan doe je dus meer als dat het Rijk eigenlijk middels van uitjong had. Correct, dat is niet. Nood aan de man, dat mag dat. Maar je moet altijd weer waarom komen bij het Rijk van wie had hem in, dus wie moet het meer van je bij waarom hebben. Want oors is een heel makkelijk. Nee, maar de stelling wie nou even, de gemeente jouwt ons zorg net meer uit als dat ze van het Rijk vergoeden krijgt. Nou, in eerste instantie correct, maar we kunnen dan wel heen. Ik bedoel, je let nooit een gezin tussen wal en skip belonen. Dat is gewoon dus in eerste instantie ben je er mee eens, maar in tweede instantie ben je er net mee eens. Nou ja, ik bedoel, je kan het net loslaten, punt. Nou ja, nee, ik wil het even helder hebben. Ik vind dat FNP wat draait. Ik vind, je mag je erg duidelijk in wijzen. Een gezin is dit in de steek laten, wat voor middelen er ik ben. Daar mag die op hoe het onder die komst, maar in het Rijk enzovoort. We zitten op dit moment in Ljouwt, in het Tietzekse deel dat verrekken wordt. Dat is een oorverhaal, maar je mag je puur op deze stelling richten. Je kan net het geld leidend wezen worden. De mensen zijn gewoon leidend hier.
Maar ja, aan de andere kant is het wel weer handig dat je aan het eind van de rit wat uitkomen met de Sinten. En maar Jan en alle man wat Jilt daar stoppen, werd eigenlijk geen dekking voor is. Ja, dat hoort ik in staan. Nee, op lange termijn echt net. Dat is duidelijk. En daarmee ik in de meerjaren begroting zien. En we zien echt wel dat we op dit moment, en wij weten dat dit sinds 2015 had gemeente het kregen. De Triek had net genoeg heel doen aan de gemeente. En op dit moment komt het Riek er echt achter. Dus we zien echt dat er bijplust wordt aan alle kanten. Maar wij denken echt dat er nog wel wat te helien is. We zien dat de WMO en de regeling steeds beter rennen. We zien echt dat er dingen te verbeteren zijn. We zien dat er enorme bedragen uitgegeven worden aan de jeugdzorg. En dat het eigenlijk net goed rint. Dat er orenverbindingen maken worden, maar daar valt wel wat te helien. Maar dat is een lange termijn kwestie. Maar ook puur op deze stelling hier. Je kan mensen net in de kou stellen, net. Dan geeft de barmhartigheid voor. Absoluut. Ja, maar ook je zijn krijg van dat je net eens weer met die stelling, maar dan ook zei je krijg wel van, als het Riek zeg maar te min jouwt, dan worden we daar wat van zeggen. Nou, dan zeggen we van als FNP van, wie krijgt te min, kom op. En aan de andere kant van het in draaierij, als je politiek bedrijven is net alleen een vasthouden aan een stelling, politiek bedrijven is echt van, je moet anticiperen. Je moet op een momentje waar je van je de kiezen krijgt en daar moet je ook op ingaan. En dat het maar hij zei toch... Constant, je draait in alle stellingen hier. Dit is de stelling, puur. En nogmaals, lezen staat er stiert. En dan kun je mensen net zitten laten, dan mag je zeggen van de gemeente, oké, wij passen hierbij. En hoe je het onderdeel komt, dat is nog een verhaal. Maar dit is de stelling gewoon. Ja, wij hier al constateerd dat in tweede instantie hier er toch ik wel weer een beetje minder win. Ben je let ze net in de kaart, dat klopt. Nee, nou ja, ik hoor het uiteindelijk feitelijk om in deze stelling. Mooi, dank u wel voor je visie daarop. Ik ben na een paar minuten heel dichtbij in elkaar. Maar daar staan nog een paar mensen die op reageren willen. Jouke Douwe de Vries. Ik wil even een beetje waarom zien. Want dus je nou naar de toekomst. En wij kennen dus heel bot vinden in wat er zijn wordt van het yield net lerend wezen moet. Maar rond nota van 2015 is er yield oerbleun in het sociaal domein. En is dat yield dus net volledig naar de zwaargtagong. En er is een reserve online en er is zelfs yield in de algemene reservegong. Dus ik denk dat je eerst een schematen van dat yield, laten we dat besteden in voor de zwaarg in het sociaal domein. Dat er een gele kaart in zit, want anders ging ik gewoon naar degene die het eerst ik steen kon. Wat Jouke Douwe zei, daar hebben we in het bijwest, dat is nog van de oude riet. Maar wat wij wel even benadrukken willen van, het mag nooit de kosten gaan van de oude Rijn. Die had wel even opbouwd waarom wij nou stenen. Ik vind die oude mensen met ten alle tijden geholpen worden. Als er links of rechts, waar die heel wij komt, dan maar een beetje bezuiniging als oors op, maar die mensen moet geholpen worden. Dat is net maar bezuiniging op een jeugdzorg. Nou ja, ik had even kijken weer wat door, maar ik bedoel maar... nee, maar dat neemt... Heel concreet neemt de oude Rijn. Dan hebben wij dus geen 3 miljoen in de markt stuitsen, maar dan hebben we die 3 miljoen in de oude Rijn terug. Oké, overdrachtelijk. Ja, ik heb de heer De Vries werd zeggen over, er is yield bij het sociaal domein waar je helft van andere dingen. Dat klopt. We hiken, dat zei De Vries trouwens ook, er is een reserve online. Maar ik ben eigenlijk heel nieuwsgierig, want wij zeggen al reërsbreed hier van net het yield is leidend, maar de zorg. En De Vries die vergt heel dit op van je mag de yield bij hellen. Maar dat maakt dus niks uit, dat wij altijd zeggen, wij stoffen voor de zorg. En ik ben heel nieuwsgierig dat De Vries u eens vertellen kan hoe het is als het yield op is. Als dan het yield wel bij hem leidend is. Nou, dat is een vraag. Hier komt het antwoord. Nou, ik denk dat je dan goed schemaat van wij het onbesteden. Ik denk dat er keuzes maken worden moeten. En we hebben al vaker zijn van er ben ik hele grote projecten hier in de gemeente opzet naar organiseren. En wij vinden dus dat het yield wat er nou leidt, en dan kun je het houden over jarmoedbestrijding, je kunt het houden over het verbetering van Jo Binder, je kunt nog een heel soort zaken daar in het sociaal domein kun je het doen. En ik denk dat je daar goed een schemaat van hoe kan het yield daarheen. Ik vraag je, als er te min yield is, wat bij u Den Haag bij krijgt, ga je dan verder of zeg je, sorry, we kunnen even helpen? Want Jo zegt, nou dan maar Nee, ik ga duidelijk zijn, wij gaan dan verder. Dus volgens mij ben ik daar heel duidelijk in. Maar misschien luister je ook net helemaal goed. Maar ik ga duidelijk zijn, wij gaan dan verder als het padje van Den Haag. Nou, dat zei zuiver als een beschuldiging van er is yield oerbleun. Vies dat er te min yield uitjoen is, dat er
zwargtaken lissenbleun binnen die het best betellen worden kent hier? Nou, wij hier heel graag zien dat dus begelijks het jarmoedbeleid, wat wel inzetten is, dat er nou ook lang hier naar jarmoedbeleid en dat maar dan het geld achterom. Zit er nou in Dongerendiel, want daar gaat dit dan over, meestal in de jarmoed die het dreger ha als dat noodzakelijk weer. Dat waar ik wat te zeggen. En dat komt omdat je hem geld oppotten ha in steeds van hier rond te besteden. Nou, daar daag ik de Fries op uit. Hebben wij iets vergeten te doen? En wij houden altijd zijn, het geld is net leden. Dus wij gaan trouw. En Joost... Ja, ik ga vaker zijn. Wij hebben een heel soort plannen. En die hebben jij direct in deze rieën. Inline, in Dongerendeel. Hebben we zijn van daar zullen we meer geld en willen daar meer en daar meer heen. En onder oren, jarmoedbeleid, wachtlisten. Geen maar trouw. We zijn van daar zullen we meer geld in hebben willen. En ja, dat is wel Lissenbleun. Ik wist Ingon Boerema. Ja, kijk, als je naar de stelling kijkt, die gaat ook een beetje mank. Want de zorg, die budgetten, dat zijn open-einde-regelingen. Dus het budget is niet leidend. Dus als er meer zorg gevraagd wordt dan er geld is geen probleem. De mensen krijgen de zorg die de zorg nodig hebben. En als de dus gemeente aan het eind van het jaar te veel uitgegeven hebt, daarvoor hebben we die reserve sociaal domein die we ingezet hebben. Dus het geld wat we die andere jaren overgehouden hebben, is in een reserve gegaan, de reserve sociaal domein. Op die manier kunnen we de korten aanvullen en op die manier krijgt ook de gemeente geeft wel meer geld uit, maar iedereen die recht op zorg heeft, krijgt die zorg ook. Ik keer achter mij zeggen van het is wel in de reservegang, maar net al hier. Nee, net alles is in je reservegang, want er is ook in de algemene reservegang en dat is voor oorzaken broekt. En daar gaat het om. Ja, we hadden een reserve van 2 miljoen en die was toereikend. Op die manier kon iedereen de zorg krijgen die ze nodig hebben. En daar gaat het om. Een zorgvraag moet beantwoord worden. De fitty tussen gemeentebelangen en SIM, maar we nog even uitpraten, want de spot is toch weer op. Nou ja, de Fries hamert er maar op dat wij Jilbroek hebben wat uit het sociaal domein wij. Maar dat is helemaal net slim. Als je maar zorgt dat het hele sociaal domein betjennen wordt. En daar hebben we mooi. Ja, nou, daar wie verschil van mening hoor. Nou, ziet maar. Als er geld oorbloot, en stel dat er geld oorbloot, dan vinden wij dat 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 het naar vernijing gaan moet. Op vernijing kost je gewoon geld. Je denkt eerst dat het bespaart. Nee, het kost eerst geld en daar moet het geld dan voor reserveren. En net in algemene middelen. Ik denk in het algemeen dat we de sociale voorzieningen het wel heel goed zien laten hebben. Wij hebben in ieder geval besloten dat in Kalmelo om een algemene voorziening voor de huishoudelijke hulp in. Daar hebben we een heel mooi itemdeel zetten. Iedereen had daar recht op. En dan wordt dan jongen van wat is die inkomen. En als het een leeg inkomen, dan kun je daar voldoen. Nou, dat is een heel mooi voorbeeld hoe het boek in. We zetten hier een punt achter, want we gaan nog een stelling waar we het even mee Jim Oerhawolle en meer in het bijzonder bij Klaas Jager en Jelle Boerema. Ik zou zeggen, kom er even bij. Nou ja, je had niet al even neemt. De iepening van winkels op Snijn. De stelling is de volgende. Alle winkels mij op Snijn iepen. Nou, dat mij op dit moment mij dat ik. Overal? In alle 3 gemeenten? Kalmelo en Dongendeel sowieso. Voor Wedderdeel is het volgens mij nog net zo. Dus je zit er van het mij nou al, maar eigenlijk klopt die informatie net. Nou, de stelling is alle winkels mij op Snijn iepen. Ja, maar dat is nou, schijnbaar nog net overal zo. Dat nog net zo, nee. Maar maakt dat wel mee in de toekomst? Nou, als je, wie loopt dat breder? Ten eerste staat in de Bijbel van 6 dagen met je werkje en 1 dag met je rusten. Het kan net zo wijzen dat het grootkapitaal iedereen op stang jaagt en over de kap jaagt. Waar je zorgt, er is een onderzoek geweest in Japan. Daar werken de meesten zich soms letterlijk neer. Nou, ik denk net dat dat de bedoeling was. Er komt bij, we gaan zelf toen het in Kalmelo spelen, een bliksemonderzoek die in. Dan hebben we bij alle ondernemers loonswest. Dan hebben we een vraag van wat vind je ervan? Nou, wat zou je dan? Het ben een hele beeld, of misschien wel 90% eenmanszaak. Die meesten die moeten haast 6 dagen werken en moeten ze dan de zo'n de dag ik. Daar kan bij van op een gegeven moment mijn keuzemeidje qua inzet van personeel, dat ze mij die dwingen om zo'n dagen te werken. Wanneer moet die meesten dan rusten? Nee, met 6 dagen is dan oké, maar je zit dan best waasjesvrij. Werk ik 6 dagen? Ja, nou, dan ga je dus ik ben mijn vrouw zit in de zorg, ik zit zelf in het bedrijfsleven en de 2 banden die werken echt nog. Op een gegeven moment ga je het heel gezinsverband niet maken, want die is een manje vrij, door is op tijdje vrij. Waarom wil je dan gezinsactiviteiten doen? Nou ja, dat mag je misschien even wat organiseren, maar het is denk ik dat je net hier in de zaal zit die het zei van, ik vind dat Klaas de Jager ten op Snijn winkelje maakt. Het gaat meer over de vraag van, vind jou, omdat jou dat net willen, dat een oor het dan ik net mee? Nee, maar je haakt de zwak natuurlijk voor de mierskip, of niet?
Ja, maar die mensen kennen dat net zelf uit meisje wanneer ze winkel die maten. Daar had u jou voor om te zeggen dat dat eigenlijk net op snij mij. Nee, maar dat vind ik breder loeken. Je zit in gezinsverband, de meesten met Mijnlander, ik gezinsleven mij dat belibie kennen Mijnlander. En ja, die wil winkelen, dat kan ik net verplicht om net te winkelen. Dan zei ze dat je op steeds net keep je mij, dat zei ze vinden. Dat moet men zelf bepalen van je op steeds winkelen wil of net. En geldt die dan wel of net. Maar dat kent pas dat die winkel iepen is. En die kennen hem jou altijd wel iepen of net. Nou ja, ik vind dat een gemeentelijke overheid zich daar niet mee moet bemoeien. Nee, dus dat moet je vrijlaten. Nou, je hebt een krekt al van kroegen die 24 uur een dag hier moesten. En de winkel, want als je dan uit de nachtdienst kwam, kon je ik voor een brochtje helje. Daar ben ik voor. Nee, ik denk dat het... nee, Jerk, nou nee. Ik denk dat het Kolmanlands model een hele aardige oplossing heeft geboden. Die zegt de winkels open van 12 tot 6 uur op de zondagmiddag. Een prima oplossing. Hou je ook nog rekening met... want we zijn natuurlijk ook een gemeente met een behoorlijk christelijke achtergrond. Nou, we hebben daar bewust een keuze voor gemaakt. Op de zondagochtend vermengt zich geen winkelend verkeer met mensen die naar de kerk gaan. 12 uur de winkels open tot 6 uur. Ik denk dat het een prima oplossing is. We hebben meneer De Jager gezegd, daar ben ik het ook mee eens hoor. Ieder mens heeft zijn rustmoment nodig. Dat is zeker, dat is ook heel belangrijk. Maar waarom moet je rustdag op zondag zijn? Je kan ook op zaterdag je rustdag nemen. Maar had ik nou een vars croissantje hel je wel in Kolmelaan om 11 te op snij te morgen, dat ken het. Nee, dat kan niet. Nee. Tenminste, op dit moment is de regel zo dat het van 12 tot 6 de winkels geopend zijn. Dus inderdaad voor 12 uur is die mogelijkheid op dit moment er niet. Ben je er wel voor trouwens om te zeggen van... Hel je die beperking er ik maar aan? We daar iets meer iets van krijgen, hup gewoon als die winkel je hem wel clear. Oh, dat is inderdaad een onderwerp van discussie. Hoe ver wil je het uitbreiden? We zien... hoe ver wil de VVD het uitbreiden? Ik zie wel dat op dit moment, als ik ik heb de ervaring van de gemeente Kolmeland, dat eigenlijk echt iedereen heel erg tevreden is over dit gekozen model. Het heeft ook heel weinig discussie opgeleverd. Nou, dan maken we dat er net van mij. Ze kunnen daarmee leven. Dat zij zitten van nou, we wonen misschien wel de hele dag, maar we doen dat net, want dan krijgen we een probleem met de mensen die naar Tjerken willen. En van 12 uur is mooi genoeg. Ja, ze had het nou eens bij wie wel tevreden mee. En wie zei ik van, ja, we net uitbreiden als al. Maar aan de andere kant zei ik van, breng nou de discussies op gang van wat verstaan we onder een keepsnij. Nou, wat verstaan jou eronder? Nou, als ik dat jaar in de ronde sta, dan binnen winkels 24 uur per dag hier en alle dagen in de week. En als ik dat jaar in Kamerloon, dan ben de winkels dus vanaf 12 uur hier, maar dan binnen vaak de supermarkten die dan hier binnen. Ja, dat vind ik op zich dan net een keepsnij. Oh, nee. Ja. Nee, maar goed, en dat is ook het mooie van de regeling die we gekozen hebben. Iedere ondernemer is daar vrij in. In Kolmeland hebben ze gezegd van de supermarkt doen we open, maar de winkels in de Voorstraat, het merendeel heeft voor gekozen om dicht te zijn. Vrije keuze. En dat maakt het zo mooi. Daar moet je als overheid niet tussen gaan zitten. Nee, en het manje binnen een heel paar winkels beticht. Ja, maar een heel soort mensen binnen het werk die het op snij wel even kennen en ik ken het manje net. Ja, dat klopt. Dat is zo. Maar toen in Kamerloon die kwestie spelen, had ik zijn van zoek eens naar wat alternatieven. Je zou ook zeggen kennen van eind van de maand tot aan het begin van de herfst, doen we ze lange riepen bijvoorbeeld. En net om 6 uur alles maar dicht. Maar door is dan maar lange riepen. Heb ik meer toeristen op stritten, die wilden gebruik van mij. En bij de winterperiode, als het eens een keer meer waar is, we gaan nog een hele mooie simmer, een heel mooi simmer gewoon. Als daar meer waar is, hoeveel mensen minder dan op stritten? Ik zit zelf wel in Kolm, maar ik wil in Dokkum. Nou, dan valt me dat zin. Dus toen werden PM's gekleren om ik nog even de mij te bemoeien. Nou, van mij, ik zul er net van op, de stoel ik alweer kleertjes. Maar zit het eens. Ja, wij zijn altijd voor 24 uur economie, dus ik snijden. Mensen moeten zelf weten wat ze willen, wat ze hier willen of net. En net al in de supermarkten, de bouwmarkten, wat ik maar de ondernemer weet zelf wel, als hij zijn brevetje in kan opsnijden. Als de ondernemer denkt van, snijden is voor u niks waard, dan blowen ze heus wel dicht. En ja, maar er zijn natuurlijk ook wel lietsere ondernemers die denken van, mijn worman is hier, mijn worman dat zijn oor is hier, ik heb geen keuze, ik mat wel. Ja, maar wij hebben hier ook supermarkten in Dokkum en dat wiest hem ook wel, die kunnen prima snijden dicht redden. Dus die man die maakt er bewust een keuze in. Daar hebben we al respect voor. We moeten gewoon net alles op betuttelen. We willen vooruit. Dus 24 uur economie en 24 uur open. Hapsakee. Vooral die tafvoeging, die docht het even. Hè? Hapsakee. Ja, nou ja, je kan jou net mee leven. Hè? Nee. Ik ben het altijd net mee taalsmeniers. Nee. Kan jou, je wel mee leven? Kijk, ik vind wel inderdaad hè, dat je als gemeente hier eigenlijk helemaal niet moet bemoeien. Dus dat inderdaad dat de ondernemers zelf de keuze maken hoe laat ze open willen zijn. Dat vind ik inderdaad. Maar goed, het is, aan de andere kant is het ook zo, als je ziet hoe de regeling nu gekozen is in Kolmeland, nogmaals, dat roept heel weinig weerstand op. Het is een regeling waar iedereen zich prima in kan vinden. Dan denk ik dat dat prima is op die manier. Je moet je ook even afvragen, is de behoefte er dat een winkel 24 uur per dag open is? Hij maakt hier bewijs dat ik daar kom. Ja,
Inderdaad, wel, dat klopt. Nou, en dan hebben wij de keuze van 12 tot 6. Want u zegt inderdaad, ja, hij moet open zijn wanneer ik er kom. Maar goed, dat moet natuurlijk ook... Ja, ik is dan de consument, zeg maar. Goed, en dan denk ik van, is daar inderdaad zoveel behoefte voor? Is daar zoveel vraag naar? Ja, maar dat maak je dan aan die ondernemer oorlitten. Ja, precies. En als het inderdaad blijkt, en die vraag hebben we niet gehad, maar als inderdaad blijkt dat daar veel behoefte aan is, ja, dan zul je dan moeten kijken. Maar op dit moment, zoals ik al zei, daar blijkt de vraag niet. Punt. Is het een crisiswurg trouwens? Ja, wat versteer je onder een crisis? Nee. Nou, een crisis, daar versteer ik onder dat je in het college zit en dat je daar weer uitgaan op het moment dat er toch weer wat op die snijden gebeurt wat je net wilde. Ja, als je dus al eerst onderhandelen wil, maar... Maar ga je hem in een college wat voor volledige openstelling op snijden is? Nee. Nou, mooi. Dan wordt het geen crisis, denk ik. Dan ben ik wel benieuwd. Ja, de vraag is van een volledige openstelling op zondag, zegt men ja, nee. Maar wat bedoel je met volledige, wat bedoel je met volledige openstelling? Nou ja, dat... en zo. Ah. Dus, maar oké, 4 maar als gekozen wordt voor het model Kolbenland, 12-6, dan? Is er dus net een probleem. Nou, helder. Mooi. Ja, dat is juist, maar daar sla ik nou even geen acht meer op. Want we zitten eigenlijk aan de 10 jaar onder woel, maar we weer een beetje letter met het skof. Dus we kunnen nog even een beetje terug in. Zo, dit wie nou zo'n debat, jongen, waarbij we zijn hier van je maakt de meesten het onderling even mij en waarin worden of correct net. En wat minder de zaal, want dat had bij orendebatten het geval wel weg. En dat kan natuurlijk dadelijk ik nog wel even in de tweede helft. Maar als er nou één prangende vraag is van iemand die zei van ik ken net naar die stembuswagen, als er net een antwoord komt op die vraag. Roep hem me even daar. Ik roep je even daar. De vraag is eigenlijk het volgende. En dat is voor de hele regio enorm belangrijk. En ik wil graag uitspraak hebben. Ja, dat zullen we dadelijk wel. Jouw vraag, daar ging het dus om. Ter de overheid. Of er is nog een rapport van TNU Delft is gepubliceerd. Is jou het uitkomt. En daarin staat dat de dalen in het Dorendeel volle ernstiger is als NAM en overheid gaan berekenen. De Bayamdelgong. Dus ja, precies. En er is nog 14 miljard naar Den Haag komen. En mijn vraag is, voor 20 jaar hebben we hier ernstige gevallen van. En ik wil aan de politieke partijen die hier zitten vragen, wat gaan je als politieke partijen doen voor de toekomst voor deze regio alle heel voortsluizen laten of storen maar al als in op? Dat is mijn vraag. Nou, wil je hem alle heel fotsluizen laten? Ik denk dat er net eerst zei van ja, dat lijkt mij een goed idee. Maar laten we het even taspitsen op de aanleiding van deze vraag. De aanleiding weer dus dat er kennelijk sprake is van een Bayamdelgong die het aanmerkelijk ernstiger is als wij het ontnota rekening mee houden en wat dus de nodige consequenties had. Hoe zit het erin? Ja, deze is best een mooi internaat, ik al ons Preuts geweest. We gaan gewoon zijn we met de voorhoorn aan tafel zitten. Dus oer al 0 metings. Mocht het daadwerkelijk zakje, dan kunnen we wat helien. En dat hebben we toen ook al wies maken. Dus voor u is het machinaal, maar we voor aan tafel zitten en zien dat we het beste eruit helien. Nou, ik denk... Wacht. Ja, nee, je moet misschien letterlijk een keer zelf liftloeker worden, maar je de hele jongens tegen. Maar nou, maar wat even, waar mij de meesten die het hier staan, en die ben denk ik aardig betoefd. Ik denk dat ik correct in het debat al onjoen hebben hoe wij erin staan. Dat wij Tjingauswinning binnen echt niet kraaltjes en spiegeltje politiek. Maar altijd dus dan opleiden wordt dat we dan wie besluit erin moeten nemen. Wij zijn hier al bang voor, dat is de Bayamdelgong volle meer wij zo'n as. En wij vinden dat dat aan alle kanten compenseren worden moet. Want ten eerste mei dan in het omjouwingsproces en elke cup die terugkomt, daar zal een x-bedrag naar deze regio gaan moeten. Ja, dat kan nog. Sorry. Oh, hoe is het hier voor de verontschuldiging in de hartstikke kaart nog? Nou ja, ik wil eigenlijk dat niet inzetten, want ik respecteer iedereen in deze groep meer dan. Maar ik wil nou toch dan zin, maar Jan, als Jo nou zeggen dat je daar in mij wilt denken, je hem heel duidelijk hem te kennen, dat je hem net eens een onderdeel wil maken van een omgevingsvisie. En dat je hem handen van aanloeken en dat je hem geen bemoeienis hebt willen. Als je hem, nee, even wacht, als je hem geen onderdeel bent van de omgevingsmissie, net maar zitten aan tafel, dan stel je hem je burgers teleur. Want dat betekent dat je hem echt net op schade kunt verhalen, helemaal niks. En misschien dat de schade van de burgers uit je campagnebudget betalen kan worden. Ik weet net hoe jou het oplossen willen. Wij zijn zin het omjouwingsproces omdat er ontnota geen protesten klinken. Wij hebben... Ja, daar komt nou de opmerking, hij mij nou ook zijn reactie in. En
Als er geen omjouwingsproces is ergens, dan moet je dus de boeiendelgang en de skeer die daaruit komt net vergoeden worden. Wij zeggen dat moet altijd vergoeden worden, altijd oplopen wordt. En meer kijk daar net hoe zei ze. En als je dan of wol of net een omjouwingsproces mooi doen, dan moet je eerst vol zin de gaswinning in, want dat mat je net meer, dat mat net internaat. En dus dan kun je weer verder. En daarna, als er skeer komt, moet het altijd compenseren en vergoeden worden. Ja, ho. Zo, dan komen die gele kaarten toch nog van pas. Mensen thuis, het wordt wat letter. Het wordt wat letter, jong. Ja. Ja, ik zei, ik ben grubber maar ramelaar. Maar volgens mij ben je nog wel heel bot aan het draaien, de Vries. Er is internaat heel duidelijk zijn, wij doen net maar in onderhandeling. Wij zijn puur poortjen. Nou, daar ben we al die wel aardig mee eens. En dan zeg je alles met vergoeden worden. Maar dat mag je voor de tijd regelen. Net te laat. Want je maar naar grens, daar zak je ze meer dan er verkondigd is. En dan wil je ook nog onderhandelen. Nou, dan weten we de resultaten. Bedankt. Ja, hoeft niet meer op te reageren. Hè? Nee. Ja. We binnen het China de gaswinning, maar we hebben in ieder geval wel een gesprek van omjouwingsvisie. En waarom willen we dat? We zeggen we willen de verantwoordelijk als bestuurders op zich nemen. En we willen voor de burger, willen we in ieder geval dan het meeste eruit halen kennen. Wij willen om tafel zitten en het uiterst eruit halen. Het is, net uit de groen, net het uiterste aan gas uit de groen. Nee, uit de onderhandelingen, absoluut. Ja, nee, maar je maakt geen misbegrip. Nee, ik snap het. Helder. Oh, Pieter, ik denk toch net dat ik het loerders is, dan hak ik meer gelijk, wel? Nee, nou fijn. De ene had het in DNA dat er wat een zwaar lood had en dat mag me daar eigenlijk niet. Ik ben er wel in dat opzicht wezen, maar ik kon net die rommel net de broek. Nee, nou, het is volgens mij heel helder waar wij verstaan. Wij zijn heel wezen, ABD had in de tijd zelf het Fries Manifest mee opgesteld. Had ik persoonlijk naar de minister gebracht. En ik ben heel gerust op onze wethouder Albert van der Ploeg. Mijn Marge Waanders, ex-burgemeester, dat die zich ontiegelijk inzet voor de omgevingsvisie. En daar kunnen wij nou telkens vertutten maar doen. Er zijn mensen die er ik zou denken. En zoals wel, ik als het een toontje legersfeest. Jo, wat krijg je goed, hè? Maar waarom had dat ding dan van me? Want ik rijd nou, daar ben ik mensen van de radio en de televisie die graag heren willen. Ja, dat is net in de gaten. Boerema. Nou, het is inderdaad, die omgevingsvisie vind ik heel erg belangrijk. Want we kunnen nog zeggen, goh, die gaswinning, de gemeenten gaan er niet over. Het is van het Rijk. De minister heeft toch gezegd, nut en noodzaak discussie hoeven we niet meer te voeren. Dus we krijgen straks die gasboringen hier. Maar dan is het dus heel belangrijk van lusten en lasten. Niet alleen maar de lasten naar de regio en de lusten naar de naam. Nee, die baten moeten ook nadrukkelijk naar de regio. En dan kun je beter aan tafel zitten met het Rijk en de naam dan zeggen bij voorbaat, wij willen niets. De gaswinning komt er. Dat blijkt dat de meerderheid van de partijen die hier staan zegt dat de gaswinning er komt. Nee, dat is natuurlijk onzin. Die gaswinning komt er niet als je dat niet wil. Als je ervoor gaat staan, als burgers, met achter je de gemeente als één gesloten front te zeggen, wij zijn voor veiligheid van de burgers, dus wij zijn tegen gaswinning, dan komt er ook geen omgevingsproces. Want als er geen gaswinning is, komt er geen omgevingsproces. Want je denkt toch niet dat er een omgevingsproces komt als er geen gaswinning is. En daarom moet je dus als gemeente pal staan voor dat uit het omgevingsproces. Dat hebben andere partijen ook gedaan. Milieudefensie is uit het omgevingsproces gestapt. De Waddenvereniging is uit het omgevingsproces gestapt. De provincie wil heel graag uit het omgevingsproces stappen. Want je gaat niet iets beginnen als je geen gaswinning wil. Dat is toch flauwekul? Je hebt er ook nog hard van het podium al. Nee, kom erbij. Nee, maar Alex die zou dus bij oren worden. Gaan ze in grens, gaan ze al die zitten te slepen. De burgers en de gemeenten. Oké. En hoe voorkom je nou problemen? Ja, je voorkomt problemen als je ongeveer aan de schema houden van de tijd. Dat ben je misschien van een hele hoge aard, dat weet ik wel. Maar ja, het is altijd mooi, maar die discussie kan in de tweede helft ik nog even terug. Maar ik ga nog wel een paar oren liedje denkjes die ik hem krijg even vreugde wel. Ja, je weet, ik ben een hele vervelende man, dat doe ik wel eens vaker bij dit soort debatten. Dan kom ik altijd met een onmogelijke vraag, maar ik stel hem, ik doe het weer. En die vraag is de volgende, mensen die het mij kennen weten welke ik nou stel. Op welke partij zoen jouw stemmen, waas je, als jouw eigen partij net mij dier? Op welke partij zou de ELP, op welke partij zou Sto stemmen dat de ELP net mij dier? VVD. Waar zou Sto op stemmen wat de Partij van de Arbeid net mij dier? Zin. Als Zin net mij dier, waar zou Sto op stemmen?
Ik denk toch Partij van de Arbeid. Daar bloeit weer wat op. Had de ChristenUnie net meediën. Dan kan ik bij de PvdA uit. Maar ik dat verrassend vinden? Waarom dat? Nou ja, misschien dat ik te makkelijk denk van, dan kroop je het CDA hoor. Dat zijn die wel in de rit in Kalmelo. Daar kwamen de ChristenUnie en de PvdA, die lijnen vaak heel tegen binnen. Dat is een mooi trio, zo. Had de FNP net meediën. Dan kwam ik bij de gemeentebelang uit. Dat bloot lokaal. Dat bloot lokaal. Als ik de stemwijzer invul, dan kom ik bij de ChristenUnie en de PvdA uit. Nog boven het CDA? Nee, maar de tweede partij. Ja, nee. Je zit had ik. Nee. De eerste is CDA natuurlijk. Maar. Nee, gelukkig maar. Maar bedankt voor jouw eerlijkheid. Ja, Pieter. Nou, maar met de beeld bleed, jongen. Maakt het me niks uit, wat toch? Ja, dat gaat er net om wat ik denk. Dat mag vertellen wat het worst. Oké, nou, ik denk van. Nee, ik weet het wel zeker. De FNP en daarna is de VVD. Het bloot vooral in eerste instantie lokaal. Wat ik wel mooi vind bij de ELP, dat er een aantal liberale uitgangspunten, die kom ik daarin tegen. Maar als ik dan naar het grote verkiezingsprogramma kijk, dan denk ik dat ik nog meer raakvlakken bij het CDA heb. Oké, dus het wordt dan CDA. Ja. En de Warrenpartij? Ik heb de stemwijzer naar eer en geweten ingevuld. FNP. Oké. Nou, er zitten wat verrassingen in, maar ik vind het altijd leuk om te jaren. Ja, we kennen net hoe zonder dat ik nog even Faruccio naar Oerwaars die hinnen, want er komt natuurlijk een prachtige uitslag en ik vreeg je hem echt net hoeveel zitten denk je hem dat er komt. Maar wil je me graag in het college? Tuurlijk. Maar waar? Ja, maar waar? Dat ken ik namelijk geen antwoord op, Jan. Dan moeten we even zien hoe de verdeling het... Ja, maar wat zou het beste accorderen? Als je zegt van nou, een college met de ELP, daar maakt in elk geval eigenlijk ik die en die partijen bij. Dat is wel heel moeilijk. Ja, ik denk misschien wel met de VVD en FNP CDA. Oké, dus dat is zo'n coalitie denkbaar wezen. Nou, ja. Ja. Ik wil pleiten voor de wethouder die we nou hebben, voor Paul Maas-Bommel, die dit al heel wat jaren had dienen en daarmee heel veel kwaliteit mij brengt. Ja, maar eerst wil je nog zetels krijgen en zeg maar goed, dan wordt er praten over een college. Ja. Is ieder een voorkeur? Nee, de burger stemt. Ja, dat weet ik wel. Maar partijen waarvan zei van nou, de kans is groot dat het CDA bijvoorbeeld een heel soort zitten krijgt en de FNP wel zo'n je in een coalitie met die beide clubs kennen? Ja, ik denk dat je al opties hebt horen met daarin. Ja, zeker. Ja, is misschien flauw, maar dat is wel mijn mening. Ik bedoel, de burger stemt en dat is zoals je hoe het verendt. Ja, maar dat zijn... Nee, maar dit zijn hier toch een eigen woorden? Ja, mooi, die win helder. Zin mij in een college? Heel graag. Wil weer heel graag. Geen week voor, baasje. En ja, wij hebben naar de partijprogramma's jongen, we hebben al een hele goede gewerking op bepaalde vlakken. Ik heb het Grienen met de FNP. En ik ga het programma lezen van het CDA. En ik moet eerlijk zeggen, dat is hier lokaal echt net zo verkeerd. Dus ik op het Grienen een stukje. Dus wij zijn van, dan zou dat misschien wel een mogelijkheid zijn. Bij Braaksma wordt niks, hè? De ChristenUnie. Ja, ben je hem in voor een college? Als de beroepen bestuur hebben, dan zullen we dat doen. Want ik ga eens even aan het berekken geweest. Ik denk, het CDA zal de grootste worden, FNP op één grootste, maar ik denk, bij hen was net genoeg om, zeg maar, te jaren de chance uit te maken. Dus dan moet je bij zo en je maar strijden mooi ons komen kennen. Als er is vrede, als de beroep is door, dan doen we dat, ja. Oké. Hoe zit het ook erin, coalitievorming? Nou, ik zal je vertellen, van, of we de stream vasthouden waar we met de jeugdverkiezingen dingen gaan, dan kan ik nog wel eens overgingen natuurlijk. Nou ja, dat zo'n je vier bij de grootste willen ook, hè? Ja, precies. Nou, dat ken ik. De jeugd heeft de toekomst, maar zo vier ben we nog net. Nee, dan ben ik wel eens die benachtje, die mij stemmen. Oké, maar dat college, dat doe je vast in mei? Dat wil in ieder geval, dat wil in mei praten. En dan wil je ook wethouder worden? Nou, ik ben een van de 3 kandidaat-wethouders, dus ja, waarom net? Ja, 3 wethouders misschien voor de volle van het goeie? Nee, kandidaat, zei ik, hè. Oké, maar je bent klaar voor het plus. Het CDA altijd. Ja, tuurlijk. We nemen, als wij verantwoordelijkheid nemen, dan nemen we dat ook. Ja. En waar wonen we dan het eerst bij, hè? Nou, we zien dat een andere partij eigenlijk net z'n 4 van die afstje. Dus dat betekent FNP zeven. In het programma PvdA, zelfs VVD, ook wel. Er zijn nog wat combinaties mogelijk. Kijk, ik wil in een heel groot gemeentebelang aan meidje.
Nou ja, we kunnen misschien ook wel breed nadenken. Ja, we sluiten eerst even niks uit. Ja, je bent een verbiener, hè? Dat komt nog wel weer waarom. Nou, Braaksma, een coalitie? Ik ga straks krijgen jij erin sluiten mij uit, dus dan... Oh, dat had ik net, ja? Nee. Daar was niks op zijn, dus... maar dat maakt het mij net zo voluit. Ik denk dat wij gewoon even erin staan. En we zullen de verkiezingen afwachten. Maar en wij gaan persoonlijk voor een breed college. Ja, want jij wil graag weer wethouder worden. Dus dan mag je net de volle noten op een zang gaan voor. Oh, dat weet ik net, maar dat bepalen ze waanzinnig. De kiezer. De kiezer. Ja. En daarna die andere partijen dat ze je erbij hebben. Ja. Nou, ja, jij bent nou wethouder, ook redelijk populair in Kolmelo, maar ja, dat moest nog wat groeien in die beide orengemeenten. Hij het idee van VVD redt het wel om weer in het college te komen? Nou, we hebben in die andere 2 gemeenten natuurlijk ook goede kandidaten, laat het helder zijn. Ja, ik hoop erop, ik maak er geen geheim van dat ik nog graag een keertje wethouder wil zijn in een nieuwe grote gemeente. En de vraag van, goh, wie met wie. Het is me wel opgevallen, dit is het 7e lijsttrekkersdebat. En als je de stellingen alles op beluistert, dan is het natuurlijk veel meer dat ons samen verbindt dan ons scheidt. Dus wat dat betreft zijn er heel veel combinaties mogelijk. Ja, maar je hebt vast een vakker. Nou, ik denk dat we niet direct, als de partij zijn die gelijk een voorkeur heeft, maar wat ik zeg, van, ik sluit niemand uit en ik zie meerdere mogelijkheden. Zeker gezien de 7 debatten die we gehad hebben. De Warrenpartij, ja, nou ja, van 0 naar collegepartij, waarom net? Absoluut flauwekul. Nee, die ambitie heeft de Warrenpartij absoluut niet. Het is eerst zaak dat we met 1 of meer zetels in de gemeenteraad komen, dan ons oor goed te luisteren leggen wat er gebeurt in het college wat dan gevormd wordt. Ik kan me voorstellen dat we een coalitiepartij zijn, zonder dat we in het college zitten. Oké. Ja, dat ken ik nog. Dat je wil stiepen jou aan een college zonder dat je er deel van uitmaakt. Nou, het zijn al die opties en hoe ze eruit komen te zien, we kennen nog hoe praten. Maar het wordt waar je bepaalt. Troy hem. En dat is nou het bijzondere. We krijgen over maar we nog wel of net een referendum hadden. Er is het beslissende referendum, maar hoe het komt, komen de waasje. En je hebt geen roer. En dat is mooi. Maar ja, maar je kan eens wel griepen. Dus het is in elk geval een oproep aan elk ik thuis. Van, meid je er toch maar gebroek van? Ja, die kan eens nou, griep hem. En ik zou eigenlijk om hem al die vreugde willen. Voor deze mensen die dit eigenlijk als een soort van veredelde vrijwilliger doen, haar inzetten voor de lokale politiek. Jongens, lang vergaderen, dikke rapporten lezen, je mening maar weer taaljachtje oeral. Een daverend applaus voor deze mensen die dat willen. Ik hoop dat je er uit bent en dat het net zo is, dan, nou ja, dat is jammer, maar helaas. We gaan nog een tweede held. Dank u wel en graag nog een keer. Er komt nog een slokje van de gemeente. Oh, nou, helemaal mooi. Het eerste slokje is van de gemeente. Welke gemeente eigenlijk?